weer terug bij de VPRO. Hoe bekend iemand ook is van radio, tv of uit de krant, het programma Zomergasten, dat 3 uur lang rechtstreeks wordt uitgezonden, werpt toch telkens nieuw licht op een persoonlijkheid. Vanavond de laatste gast van dit seizoen, in gesprek met Peter van Inge. De gast van VPRO's programma Zomergasten is Piet Vroon. Hij is hoogleraar psychologie verbonden aan de Universiteit van Utrecht, Rijksuniversiteit. Hij is schrijver over het menselijk gedrag, boeken volgeschreven. Hij is columnist al 15 jaar bij de Volkskrant en medewerker aan het VPRO-radioprogramma God zij met ons. Nog iets vergeten, meneer Vroon, in uw functies? Functies. Ja, die u allemaal heeft. Goed, nou, ik werk ook nog 1 dag in de week in Utrecht bij filosofie. Ik heb ooit bewezen van jeugdzonde. Nou, dat is niet helemaal waar. Ik vond het leuk. Ook filosofie gestudeerd. Dus bijna 2 banen. Daar. Ja. Het journaal Joegoslavië. Heeft u daar nog iets op? U publiceert zoveel over verschillende dingen dat u vast ook wel iets over Joegoslavië heeft mee te delen. Ik heb niet overal verstand van. Is dat zo? Nee, dat is inderdaad zo, ja. Nee. Nee, ja, god, ja, Joegoslavië, je kunt er iets over bedenken. Er woont daar een aantal volken, min of meer in hun eigen territorium. Er is een federatie van gemaakt. Maar de federale regering heeft, als ik het goed begrepen heb, er in de loop van de jaren voor gezorgd dat die verschillende volken in het onderwijs heel veel aandacht konden besteden aan hun eigen belangen, eigen geschiedenis. Verder is er economisch gezien een hele grote ongelijkheid tussen die groeperingen, traditioneel. De ene groep is veel rijker dan de andere. Dus wat te verwachten is met een dergelijke losse federale structuur, is dat die mensen op een gegeven moment net als katten in de tuin en merels in de boom zeggen van ja, luister eens, ik wil mijn eigen territorium, want de verschillen zijn zo groot. En dat dreigt al tientallen jaren. Dat gaat nu helaas gebeuren. En dat moet allemaal ook uit elkaar gaan. Ik denk gegeven de manier waarop de federale politiek in elkaar heeft gezeten, dat dit onvermijdelijk is. Goed. Ik denk wel dat men het had kunnen voorkomen, maar goed, dat is verder mijn zaak niet. Vanaf nu dus ook nog Joegoslavië kennen eigenlijk, hè? Die heeft gewoon... dat niet zozeer. Dat haalde er Maarten van Rossum maar voor. Die heeft alles wat dat betreft een goed gefundeerde mening. Het is goed, denk ik, te beginnen met uzelf. U bent ook psycholoog, dus het zal ook over... deze avond zal openstaan uit een zelfanalyse, hoop ik. U heeft in 1989 meegedaan aan het programma van de VARA De Kloof, waarin het verschil tussen de politiek en het menselijk handelen bloot werd gelegd. En dat ging toen over de gedragsregels en met name in het verkeer. En toen werd u gevraagd het volgende. Meneer Vroon, u zit ook wel eens op de weg. Hoe hard rijdt u? Nou, om te beginnen sta ik natuurlijk 2 keer per dag klem in de file, maar buiten die tijden is de kwaliteit van de wegen en die van de auto's van dien aard dat ik zo gemiddeld 140 rijd. En op de motorfiets komen zo nu en dan uitschietertjes voor tot 230. En dat gaat prima. Dat is 1. En het volgende fragment gaat over het feit of u wel uw bekeuringen betaalt of niet. Oh jee. Het is de vraag van Paul Witteman. Wat de heer Vroon daartoe in staat. Betaalt u alle bekeuringen? In het verleden betaalde ik ze. Het laatste jaar heb ik bezien wat er gebeurt als je niks doet. En er gebeurt er niks. De bonnetjes onder de ruitenwissels verscheur ik. Dan krijg ik daarna een acceptgirokaart, die gooi ik weg. Dan hoor ik nooit meer iets. Snelheidsovertredingen krijg ik een acceptgirokaart, doe ik ook niks mee. Ik ben 1 keer gebeld, dat is wel een aardige anekdote, over door rood licht rijden, wat ik standaard elke morgen in een bepaalde gemeente in het midden van het land doe, op een bepaalde plaats bij een industrieterrein.
Politieagent belt op en zegt: meneer Vrolijk, u hebt nog steeds de boete niet betaald. Vorig jaar, 9 november, bent u om 9:03 door rood licht gereden. Weet u dat nog? Ik zeg: nee, dat weet ik niet meer. Zegt die man: ik vind het buitengewoon eigenaardig dat u dat zelfs niet meer weet. Zegt: meneer, mag ik u een wedervraag stellen? Weet u nog wat u de avond daarvoor gegeten hebt? Het bleef even stil. De man schoot in de lach en zei: laat maar zitten, meneer Vroon. Ik heb er ook niks meer van gehoord. Waar ik mee wil zeggen, en dat is dan het serieuze element van de boodschap: je kunt wel bonnetjes schrijven en uitdelen, maar justitie heeft absoluut niet het administratieve apparaat om het, de daad bij het woord te voegen. Dat wil zeggen, de sanctie ook inderdaad in straf te vertalen. Dus het is een lachertje. En wat ik doe, doen zeer velen. Ik hoor dit soort verhalen dagelijks op de zitting. Dat is een officier van justitie, hè? Wie is dat? Ja, dat is meneer Spee. Het recht. Dat is een buitengewoon het recht brave slaapt wel eens, maar Utrechtse het ontslaapt fatsoensrakker. En dat meneer vorig jaar een aantal keren een bekeuring heeft gehad en er nu nog niets van gehoord heeft, dat kan. Wij hebben achterstanden in de verwerking. Maar meneer is langzamerhand aan de beurt om geen giro meer te krijgen, maar op de zitting te komen. En ik durf hier te beweren dat hij nog dagvaardingen kan verwachten. En? Gekregen? Niks. Helemaal niks? Nee, kijk, dat gebeurt allemaal niet. Meneer Spee die heeft toen nog gezegd dat hij mijn dossier zou lichten. Ja. En twee dagen later is een oude vriend van me opgebeld, ook een officier van justitie. Die zegt: gut Piet, er is eigenlijk in zoverre niks aan de hand dat er helemaal geen dossier van jou bestaat. Je bestaat niet bij justitie. Maar waar het hier om gaat is denk ik het volgende. Er is een aardige nieuwe ontwikkeling in de wiskunde en in de natuurkunde met name. De zogenaamde chaostheorie. Die chaostheorie zegt dat bepaalde systemen die uit veel deeltjes bestaan in veel gevallen chaotisch functioneren. Dat wil zeggen op een onvoorspelbare manier functioneren. Maar die onvoorspelbaarheid die gaat wat het menselijk gedrag betreft samen met ongehoorde creativiteit. En wat is nu het probleem? Het menselijk gedrag is voor een belangrijk deel in dit verband onvoorspelbaar. De overheid wil met een soort klemmende macht proberen de samenleving in zijn greep te krijgen. Dus denkt van: wij kunnen het menselijk gedrag beïnvloeden als we de mensen tot aan hun huig in een regelbrei zetten. Maar regels zijn strijdig met het in principe chaotisch functioneren van grote delen van onze hersenen. Met als gevolg dat mensen op regels reageren door ze te overtreden, te negeren, te doen alsof ze er niet zijn. De overheid reageert er dan weer op door meer regels te maken, maar daardoor wordt alleen de ongehoorzaamheid groter. Je zou grofweg meer regels om zeggen, te overtreden, zeg ja, maar. Je zou grofweg kunnen zeggen dat het product van ongehoorzaamheid en het aantal regels ongeveer een constante is. Dus dit principe van meer regels is fout. Ja. Dat kun je wel doen, uiteindelijk. Dan moet je dus een soort totalitaire staat maken die ook niet goed functioneert. Maar dat veronderstelt een verzesvoudiging of vertien of vertwintigvoudiging van de begroting van justitie. Nou, dat geld hebben we niet en daarom is dit een uiterst ongeloofwaardig beleid dat functioneert. Maar wat dan? Ik Want denk. U zegt zo provocerend: ik rijd 230 op de motor. En dat was, is dat ook zo of niet? Jawel. Nee zeggen volgens mij. Ik heb wel eens 240 op een motor gereden. U nuanceert het nu een beetje. Nee, ik zat te plagen. Ik rijd wel eens 140 of 150, 160 in de auto. Maar ik rijd ook wel eens 80 als ik 120 mag rijden. En dat is daar een uiting van. Je gebruikt of je past in principe de snelheid toe die past bij de omstandigheden. Ja, ja. Dat brengt dat chaotisch functioneren ook, denk ik, met zich mee. Maar als je dat allemaal wil inperken, onmogelijk wil maken, dan handel je zodanig in strijd met de wetten die het menselijk gedrag beheersen, dat mensen die regels gaan overtreden. En dan kun je er dus meer maken en meer maken, maar het zal je niet helpen. Nee. Maar dat is wat hier. Er zijn twee dingen waar ik dan even op door wil praten. Het is dat u probeert hier toch een soort, ja, u bent een beetje provocateur. He, u probeert mensen te prikkelen. Of die officier van justitie. U bent een beetje Pietje Bel, zo bent u ook beroemd geworden. Ja, dat hangt er natuurlijk van af hoe selectief je gaat redeneren. Ik denk dat 999 promiel van de dingen die ik geschreven heb niks met kritiek en Pietje Bel-achtig gedrag te maken hebben. En zo nu en dan vind ik het op een regenachtige zondagmiddag leuk om eens wat anders te schrijven of om me ergens kwaad om te maken en dat dan eens te zeggen of op te schrijven. Maar dat maakt misschien 1 promiel uit van de tijd die ik in mijn leven achter boeken en schrijfmachines en pc's heb gezeten. Of bijvoorbeeld anders je te gedragen. Stoere jongen, ik rijd 240 enzovoorts. Ik heb in die uitzending geprobeerd die man duidelijk te maken dat je menselijk gedrag A met regels, met een veelheid van regels, heel moeilijk kunt beïnvloeden. B, dat
als je dat wil doen, dat je een zeer intensieve controle nodig hebt die justitie niet kon en kan leveren. En dat die combinatie ervoor zorgt dat dit dus geblaat blijft. Maar goed, dat was het hele programma. De kloof. De kloof die het iedere keer weer zien dat het overheidsbeleid niet aansloot bij wetten die het menselijk gedrag beheerst. En dat is ook de reden. De afgang van de ene politicus naar de andere is ook de reden geweest dat de VARA het waanzinnige besluit heeft genomen om dit, ja, naar mijn mening, beste televisieprogramma van de laatste jaren te stoppen. Schandelijk. Het is een prachtig programma. Omdat daar de politici te kakken werden? Nee, omdat je in dat programma laat zien wat er gebeurt als je als overheid beleid maakt, althans zo heb ik het steeds geïnterpreteerd, dat strijdig is met de wetten waaraan menselijk gedrag gehoorzaam. Maar dan kom ik terug op die vraag, wat dan? Bent u voor een systeem van straffen en belonen bijvoorbeeld? Met behulp van straffen en belonen kun je het gedrag van dieren vormgeven. Het gedrag van kinderen, op die manier zit de opvoeding in elkaar. Het gedrag van elkaar, dus dat, je kunt dat doen als je dat wilt. Zou u dat willen? Het hangt er vanaf welke belangen in het geding zijn. Ik denk dat wanneer je in dit land of in een ander land 95% van de regels en reglementen zou afschaffen, dat het land beter en soepeler en intelligenter zou functioneren. Omdat dan het chaotisch functioneren van de mens, wat je min of meer kunt uitwisselen tegen creativiteit met verantwoordelijkheidsgevoel, optimaal aanspreekt. Je kunt, denk ik, bijna zeggen dat een anarchie wellicht wel eens goed functioneert. Heeft u daar een voorbeeld van? Nee. Althans in zoverre niet dat bijna geen enkele overheid zich interesseert voor de wetten van het gedrag van de mens die ze wil beïnvloeden. En dat is natuurlijk heel gek. Je mag op een gegeven moment best zeggen, ik wil het gedrag van mensen beïnvloeden, maar dat moet je doen in aansluiting op de manier waarop de boel in elkaar zit. En als je dat niet doet, ja, dan krijg je niet functionerend beleid, wat dan steeds weer vervangen wordt door nieuw beleid, speerpuntenbeleid, regelgeving, nieuwe regelgeving, et cetera, et cetera. En dat werkt allemaal niet. Maar je kunt het soms op een spontane manier, op Cyprus bijvoorbeeld, ja, ik denk niet dat we daar te lang over door moeten gaan, maar op Cyprus hebben ze wegen aangelegd die ervoor zorgen dat gezien de structuur van de weg het bijna onmogelijk is om een aanrijding te krijgen met ernstige gevolgen. Je rijdt er namelijk altijd met twee wielen, of bijna altijd met twee wielen over een niet geasfalteerd gedeelte en met twee wielen op het asfalt. En als je moet uitwijken, dan moet je vrijwel compleet in het niet geasfalteerde deel. Dus je gaat langzaam en rustig rijden, je passeert elkaar, er is niks aan de hand. Er staan ook vrijwel geen borden, er zijn vrijwel geen regels. Het regelt er zijn zichzelf. Geen regels, het regelt zichzelf. De mens heeft 10 tot 100 miljard, het lijkt alsof neurofysiologen soms niet goed kunnen tellen, maar goed, die spreiden zit erin, zenuwcellen, en die zijn tot heel veel in staat. En dan moet je een beetje slim gebruiken, en dat doen we niet. Professor. Oh God. U wilde ook zien Peter dan, beter dan God. Met name, hè, het programma van Wim Keizer. Met name het stuk, de inleiding eigenlijk, van de hele serie Beter dan God. Ja. Gemaakt door Wim Keizer uit 1987. Ja. Want het gaat over eigenlijk het functioneren. Het gaat over over de mens, het menselijk bestaan, ja. Moet ik er eerst over zeggen of moet ik eerst kijken? Wat wilt u? Wilt u eerst kijken? Nou, misschien maar iets in het kort toelichten. Toen ik een jaar of 12 was, was ik onder andere hevig geïnteresseerd in optische instrumenten. Ik verzamelde waar mogelijk loops. Ik had een simpel microscoopje. Ik had van mijn vader een fototoestel geleend. Door die microscoop loerde ik naar van alles en nog wat. En dan maakte ik met dat toestelletje daar foto's van. Daar had ik geen geld voor, maar ik had een eigen procedé ontwikkeld om foto's te maken zonder film. Ik had daarnaast nogal wat belangstelling voor sterrenkunde. Ik bouwde een buitengewoon slechte telescoop. Maar u deed het in elk geval? Ik deed dat. En dat heeft de rest van mijn leven in belangrijke mate bepaald. Dat wil zeggen, ik keek door die microscoop naar mijn eigen lichaam. Dat wil zeggen, naar bloed, haren en dergelijke. Naar slootwater ook uiteraard. Maar wat zag ik dan? Ik zag een veelheid van onderdeeltjes die van alles en nog wat vriemelden en deden en die verwikkeld waren of leken te zijn in duizenden processen. En daar werd ik een beetje bang. Ik werd daar uitermate door geïnteresseerd en tegelijkertijd bang. Bang in de zin van, hoe is het mogelijk dat die enorme veelheid die ik daar zie en die ik op mijn primitieve manier fotografeer, hoe die veelheid zich verhoudt tot de schijnbare eenheid van het idee ik, persoon, bewustzijn, Piet Vroon, hoe zit dat? Dus ik had het gevoel van,
er is een laag in de werkelijkheid die mijn bestaan uitmaakt, maar er is tegelijkertijd iets dat naar die laag kijkt en dat daar niet mee in contact kan komen, wat als het ware net boven de materie verheven is. Sterrenkunde kreeg je het spiegelbeeldige verhaal, namelijk dat de mens ook iets te maken heeft met het zeer grote, het zeer verre, enorme massa's, drukken, aantallen en dergelijke, waarbij je ook niet weet hoe je je daartoe verhoudt. Wij kunnen, of een astrofysicus kan uitrekenen of meten hoe hoog de temperatuur is op de dichtstbijzijnde ster, Proxima Centauri, maar hij zal er nooit komen. Het is nog heter dan op Carpathos, waar ik vorige week ben geweest. Dus de mens heeft een hele rare, dubbelzinnige positie in de werkelijkheid, bedacht ik me toen. Zo van, enerzijds materieel gevormd, maar daar hebben we nauwelijks contact mee. Dat gevriemel vormt mij, maar ik weet niet hoe. Hoe is het eigenlijk, eenheid veelheid? En wat is, als het ware, de positie van de mens in het heelal? Hoe moet ik me dat voorstellen? En dat vond ik eng. Ik vond dat beklemmend. En ik moest ontzaglijk vaak naar de kerk en dan zat ik me maatloos te vervelen. Dan nam ik kleine boekjes mee, want die leken dan een beetje op Bijbels of Heidelbergse catechismussen of Dordtse leerregels. En op een gegeven moment had ik bij me een kleine editie van de Pensées van Pascal. Gedachten Pascal, 17e eeuw. Dat was een filosoof, theoloog, maar ook natuurkundige, wiskundige. En daar las ik op een gegeven moment iets wat me bijna als de bliksem raakte. En ik heb het bij me, dat wil zeggen niet datzelfde boekje, maar een iets latere editie, een prismaatje van in de tijd 1,25. Pascal zegt dan op een gegeven moment het volgende. Wat betekent de mens in de natuur? Een niets vergeleken bij het oneindige en een alles vergeleken bij het niets houdt hij het midden tussen niets en alles. Oneindig ver verwijderd van het begrip van deze uiterste blijven het einde der dingen en het begin voor hem verborgen in een ondoordringbaar geheim. Wat kan die anders doen dan wat schijngestalte waarnemen van de daartussen gelegen dingen, eeuwig wanhopend om ooit hun begin of einde te leren kennen? Nou, dat vond ik verschrikkelijk mooi gezegd, dat vind ik nog altijd. En ik bedacht me toen van, ja, ik begrijp nergens iets van, ik hoor in zekere zin nergens bij, maar het enige wat ik kan doen, dat is me als een waanzinnige bezighouden met alles wat is. Dus ik werd een uiterst nieuwsgierig mannetje. Ook vervelend eikeltje, of niet, voor je omgeving, of niet? Nee, dat was ik toen nog niet. Dat is misschien later gekomen. In zekere zin gekomen. Nee, ik was behoorlijk gezagsgetrouw. Dat wil zeggen, ik stam uit een zeer Calvinistisch milieu. Mijn vader en moeder hebben vrijwel geen opleiding gehad. Mijn moeder heeft de lagere school lang niet afgemaakt. Mijn vader, naar ik meen, ook niet. We hadden verder een grootvader in huis. De vader van mijn moeder die had geloof ik 3 jaar lagere school. Dat is een halve analfabeet. Die man was lid van de gereformeerde gemeente onder het kruis. Dat is het allerergste. Is dat een hele zware? Ja, dat is het allerergste wat er is. En die man die was zo kruis, zwaar. Onder het kruis, wat betekent dat je dan... Ja, dan ga je dus diep gebukt onder het kruis. Dan ben je zo zwaar dat mijn vader de vloeren moest gaan verstevigen, bij wijze van spreken. Ja. En die man die zat de hele dag te steunen en te kermen. En die las dan de zogenaamde oude schrijvers. Dat waren de zeer zware dominees de 18e eeuw. Ja. Smijtergeld, Vulpot, Combrie, Johannes A. Brakel en dat soort volk. Ja. En ik was toen 1 jaar of 8, 9. En hij was toen bijna 90. En als ik 'smiddags om 4:15 uit school kwam, dan behoorde het tot een van mijn taken om hem tot pakweg 4:15 de oude schrijvers voor te lezen. Want hij kon A, niet goed lezen en B, kon ik niet erg goed meer zien. Maar het betekende, ik leed daar in zoverre onder dat ik het vreselijk vond dat je op zondag niks mocht doen. Ja. Behalve naar de kerk, zondagschool, knapenvereniging en ga maar door. Maar ik had er ook geen zin in om tegen die mensen in opstand te komen. Dat is eigenlijk, ik had toch op de een of andere manier respect voor wat zij meenden. Ja. Dat wil zeggen, ik geloofde het niet in veel opzichten. En ik deed ook stiekem las ik in de kerk andere dingen. En ik las Pascal. Nou, dat niet alleen. Ik had op een gegeven moment ook een klein boekje. Dat was de Geestbericht van Aamstel. Ja. Daar heb ik op een gegeven moment een complete proloog uit mijn hoofd zitten leren. Van het hemelse gerecht heeft zich te lange les erbarmd over mij. Ik ben harde vest en arme burgerij. Om er wat te doen te hebben. Dus dat in opstand komen, dat viel nogal mee. Om maar even de zaak samen te vatten. Ja. Dat was de inleiding voor Beter dan God. De nieuwsgierigheid die toen ontstond door die microscoop en die sterrenkunde... En het wanhopige gevoel, wie ben ik in vredesnaam in deze wereld van het kleine en het heel grote tegelijkertijd. Dat trof me bij het zien van de inleiding van Beter dan God van de vechthond van de VPRO, Wim Keizer. Dit zijn een paar cellen van de 5000 miljard die ieder van ons bezit.
De camera glijdt langs cellen en celclusters. Hier binnen ligt verborgen wie we zijn, wat we doen, waarom we verdriet hebben of het aanrichten, waarom we bestaan, waarom we denken, waarom we kunnen liefhebben, waarom we tegelijk het vermogen tot destructie bezitten. De camera gaat een cel binnen. Dit is wat biochemici de fabriek van het leven noemen. Chemische verbindingen vallen uiteen en vormen weer andere verbindingen. Een wirwar van permanente activiteit. De microcosmos. Heel in de verte doemt de celkern op. De kern van alles. Is de cel de fabriek van het leven? De celkern is de bibliotheek. Daarbinnen ligt de erfelijke informatie die van generatie op generatie wordt doorgegeven en die ons doen en denken bepaalt. Elke cel bevat alle erfelijke informatie die voor ons bestaan nodig is. Een hartcel, zowel als een vingercel, een oogcel, zowel als een levercel. Bij de celdeling wordt die erfelijke informatie telkens opnieuw gesplitst en doorgegeven aan de nieuwe cellen. We gaan de celkern binnen. Hier ligt het mysterie dat ontrafeld wordt. Strengen DNA. Desoxyribonucleïnezuur. De sporten van de ladders bestaan uit 4 bazen, die steeds 2 aan 2 koppelen. De volgorde van de bazen is eindeloos gevarieerd. Telkens vormt een aantal sporten van de ladder een bepaalde combinatie. Het gen. Er zijn circa 1 miljoen genen in iedere cel. 50 tot 100.000 genen zijn verantwoordelijk voor het ontstaan van erfelijke afwijkingen of ziekten. Dit is wat men leven noemt. Materie. Een zuur gerangschikt in veelsoortige combinaties. Is niet echt een voorbeeld, hè? Voor de jeugd, roken op televisie. Kijken ze me niet. Nou, iemand die zich zo met het menselijk gedrag bezighoudt. Ja. Moet toch altijd een soort. De psychologie is een zelfbetrokken vak. Dat wil zeggen, de psycholoog bestudeert de wetten waaraan hij of zij zelf gehoorzaamt. En één daarvan is verslaving. En dat is bij u zo? Ja, tuurlijk. Oh. Die verslaving, gaat heel ver bij u of niet? Wat peper op, ja, of wat? Sigaren, sigaretten, alles. Ik heb inderdaad helaas veel gerookt. Ja, ik ga ook elke dag hollen. En dat is een buitengewoon merkwaardige combinatie. Want dan ga ik tussen de 6 en de 10 kilometer hollen. En tot voor kort was het zo dat wanneer ik 's morgens dan bezweet terugkwam in de keuken, was het eerste wat ik deed het rollen van 1 stuks zware vanille. Oh, die naam mag ik niet noemen. En dat is natuurlijk absurd. Het is een absurde combinatie van gedragingen, maar die ook aangeeft dat, denk ik, ons lichaam en ons centrale zenuwstelsel op een merkwaardige, zo niet absurde manier in elkaar zitten. Ja, want u weet dat het slecht is. En toch doe je het, ja. Ja. Daar gaat eigenlijk ook uw boek over, hè? Tranen van de krokodil. Dat je wil, op de lange termijn weet je, hè? Je hersenen weten, u weet het. Het is niet goed, een deel van de hersenen zeggen dat, hè? Ja. De persoon of het brein weet dat roken buitengewoon slecht is. Een ander deel van het brein weet en voelt en ervaart dat roken heel lekker is. Ja. En als er een competitie is tussen een idee dat speelt op lange termijn, namelijk de verkorting van de levensverwachting, en het genot op de korte termijn, dan hebben mensen de neiging om te kiezen voor het genot op korte termijn. En dat geldt bij roken, dat geldt ook bij hele andere dingen. De tweeverdienersregeling is op die manier mislukt. Een voorbeeld van een overheidsmaatregel die strijder is met menselijk gedrag. Het idee was van, nou, tweeverdienersregeling, de een verdient dan veel en veel minder. Maar, zegt de overheid, geeft allemaal niks, want over een jaar, anderhalf jaar krijgen we voetoverheveling en gaan we dat allemaal mooi corrigeren. Maar dat is strijdig met deze wet. Dus je moet kiezen tussen een lange termijn effect, korte termijn effect, kies je het korte termijn effect, althans in veel gevallen. Mm-hmm. Dus tal van mensen namen ontslag, bijvoorbeeld bejaardenhelpsters. Zo van, ik heb geen zin om voor de helft te werken. Wie dan leeft, wie dan zorgt. Het zit al, of heb dan geen zorgen voor de dag van morgen. Elke dag heeft genoeg aan zijn eigen kwaad. Om er even mijn grootvaders Oude Testament te citeren. Ja. Dan kies je voor de korte termijn oplossing. Dus het gevolg van deze maatregel, die erop gericht was om meer belastinggeld binnen te krijgen,
is geweest dat men minder geld in zekere zin binnenkreeg. En dat bovendien zelfstandig wonende bejaarden werden beroofd van hulp die hun flat schoonmaakten, die de boodschappen haalden en dergelijke. Met als gevolg dat heel veel van die mensen versneld werden doorgeschoven naar bejaardenhuizen waar ze opeens veel meer kosten. Dat is dat wetje is een aardig voorbeeld van beleid dat niet aansluit bij de manier waarop wij zijn gebouwd. En dan moet je ervan uitgaan dat het misgaat. Even terug op beter dan God eigenlijk. Want daar, dat gaat eigenlijk om of wij mensen in staat zijn om de schepping beter te doen dan God. Nou, met uw achtergrond bent u een specialist daarin. Hoe lang heeft u in God geloofd eigenlijk? Of misschien nog wel steeds? Ik heb in God geloofd tot 17 maart 1949. Kan ik in zekere zin zeggen. Op 13 maart 1949 stierf mijn grootvader. Mijn ouders lagen toen allebei zwaar ziek te bed. Het gebeurde 's morgens vroeg. Het licht was uitgevallen. En ik stond erbij en ik keek ernaar. Ik heb toen geprobeerd die man te reanimeren aan de hand van bijbelteksten. De opwekking van Lazarus. En ik was 9. Dus even realiseren. Alblasserwaard, hè? Alblasserwaard. Die eerste reanimatie is in de tijd mislukt. De man verstijfde met de minuut naar constateerde. Latere reanimaties zijn ook wel eens mislukt, maar goed. En op de dag van de begrafenis, die mijn ouders niet hebben bijgewoond, maar ik wel bij was. Mijn broertje was de deur uitgestuurd. Dat was allemaal een beetje, men vond dat wat vervelend. Toen kwam er een in het zwart geklede man bij mijn ouders, die allebei zwaar ziek te bed lagen. Die man ging weg, ik ging naar boven. Mijn vader was half bewusteloos op dat moment. Hij had eigenlijk in een ziekenhuis opgenomen moeten worden, maar dat ging toen niet. We praten over 1949. En mijn moeder lag te huilen in bed. Zij had dus haar vader toen 38 jaar lang intensief verzorgd en de kost voor hem ook verdiend. En ze zei van ja, die ouderling is geweest en die heeft gezegd dat dit alles een straf is voor de zware zonden die wij hebben begaan. En toen bedacht ik me, hier wil ik niets meer mee te maken hebben. Dus toen was het vrome kindergeloof in één klap afgelopen. Op 9-jarige leeftijd? Ja, 17 maart 1949. Wat ik wel heb gehouden, wat ik nog steeds heb, is grote interesse voor het verschijnsel religie. Waarom bedenken mensen een algemene theorie over de werkelijkheid? Waar hebben we die voor nodig? Waarom doen we dat? Welke vormen hebben die religies? Ik heb ook een tijd bij de Jezuïeten gezeten, een soort groot seminarie. Ik vond dat leuk. Dus van gereformeerde hup naar de waarom Jezuïten? Niet? Die mensen hebben er ook wel te melden. We tentamen doen over Thomas van Aquino. Nou, dat is allemaal niks meer mis. Ik heb een tijdje voor de aardigheid Oosterse talen een beetje gestudeerd, maar met de bedoeling om meer van hindoeïsme en boeddhisme te begrijpen. En lid van de spiritistische beweging. Ik ben nog lid van de spiritistische in het Geniepjaar in 1956. Ja. Maar wat is dat in die vrouw, dat hij dat allemaal opzoekt? Ik vind dat leuk. Waarom zoekt u dat allemaal op? Dat heb ik straks gezegd. De positie van de mens in de werkelijkheid is, naar mijn mening, ja, ik zit hier, dubbelzinnig. Dat wil zeggen, we horen nergens echt bij. We zijn niet helemaal aards, niet alleen aards, niet alleen maar slecht. We zijn ook niet alleen maar, als het ware, hemels of paradijselijk of wel tot het mooie in staat. We zijn tot alles in staat. We verenigen alle uitersten, als het ware, in ons. En we zweven ergens tussen het oneindig kleine en het oneindig grote in. À la Pascal, die ik nog steeds vaak lees. En dat betekent, ik heb het straks al gezegd, dat het enige wat je kunt doen is van, ik begrijp er niets van. Ik begrijp absoluut niet wat hier allemaal gebeurt en wat hier gebeurt. Het enige wat ik kan doen is nieuwsgierig zijn en proberen in, ja, wetenschappen met een kleine w, als ook in liefhebberijen, als ook in waaghalzerige ondernemingen, gewoon maar zoveel mogelijk te ervaren in de hoop wellicht dat je ooit iets duidelijk zou kunnen worden van een soort structuur. Alleen die hoop heb ik opgegeven. Dat is over. Ja? Ja, nee. Ik denk dat het leven geen zin heeft. Nee. En ik denk dat het buitengewoon prettig is dat het leven geen zin heeft. En ik dat is toch niet waar? U bent toch... Nee, ik gruw van de dag dat ik zoiets zou ontdekken. Stel je voor dat het leven zin had. Stel je voor dat ik dat zou weten, dat u dat zou weten. Dan zou ik alles wat ik deed afmeten aan de vraag van, heeft het zin in het kader van de betekenis die het leven heeft? Met als onvermijdelijk resultaat dat ik bij 9 van de 10 dingen waar ik zin in heb zou zeggen, nee, dat moet ik niet doen, dat strijdig met de zin van het leven. Dus het leven zou bevriezen. Het zou, zoals Jaap van Heer, die hier in Amsterdam laatst heeft geschreven, tot stilstand komen, het zou ophouden. Dus ik ben blij, ofwel dat het leven geen zin heeft, in ieder geval blij dat ik die zin niet ken. Ik wil hem ook niet kennen, want het is dan is het afgelopen. Dan is het uit met de nieuwsgierigheid, uit met de activiteit, uit met de schrijverij, uit met het discussiëren. Dan ga je zitten, je gaat naar je navel staren in
Een soort boeddhistische... Maar als mensen zeggen van, ik heb zin aan mijn bestaan gegeven, gelooft u ze dan of niet? Als je zegt dat je zin aan je bestaan hebt gegeven, heb je kennelijk impliciet of expliciet een theorie over de werkelijkheid, als ook over de mens die het mogelijk maakt om een dergelijke uitspraak te doen. En ik doe dat niet. Ik heb ook absoluut niet het idee dat ik zin aan mijn bestaan heb gegeven. Het enige wat ik geneigd ben te verdedigen is dat ik in mijn leven veel heb gedaan. Ja. Maar dat kan toch ook impliciet zeggen van dat dat de zin van, van uw bestaan is? Nou, dat mag u zeggen. Goed. Ik weet het niet. Ik denk, het is het enige wat ik kan. Verder is er niks. Doen. Veel doen. U heeft heel veel geschreven over de hersenen in het boek. U maakt een soort driedeling in die hersenen. Nou, ik. Nou ja, u neemt allerlei theorieën van iedereen. U heeft heel veel gejat. Kijk, mensen die zeggen van ik heb dit en dat bedacht, die liegen. Alles wat wij bedenken aan theorieën over het manier van mensen, die zijn er natuurlijk al lang geweest. U klutst een paar dingen bij elkaar. Nou, een paar, een beetje veel. Een beetje veel, en daar gaat u op door, op sommige dingen. Ja. Nu heeft u zich gespecialiseerd zeg maar, op de functie van de hersenen. Nou ja, een psycholoog houdt zich bezig met menselijk gedrag. En gedrag heeft nogal wat te maken met onder andere de hersenen. Niet alleen de hersenen. Nee, maar u heeft zich met name daar toch... uw interesse gaat met name naar uit. Ja, dat is waar. In dat boek maakt u een soort driedeling van de hersenen. We hebben het er net al eventjes over gehad. Hè? U rookt als een ketter, maar u weet... U vindt het lekker, u gaat van uw gevoel uit, wat ook vanuit de hersenen komt. Maar u weet dat het schadelijk is, dat u doodgaat. We hebben een sigaartje bij en dit allemaal... Kijk, dat is nou dat provocatieve van u. Ja. Het is Pietje Bel. Het zij zo. Hier. Gaat u door. De tijd gaat ook door, meneer Vlingen. Ja, meneer Van Hammer, u bent aardig aan het woord. Tempus roeit. Ik denk dat we even naar het volgende fragment gaan. Om even te kijken. Onder het ontlossen van de sigaar. Je begon over die driedeling. Even kijken naar een fragment. Ja, dat wil ik ook. Omdat deze film uit 1950, die ik pas iets later zag... precies dat beklemmende gevoel weergeeft... van wij leven in beginsel in een wereld van schijn. Plato... Ja. De schaduwen op de grot, Maya in de Indische filosofie, de schijn der dingen, leugen en bedrog. Hoe haal je ze uit elkaar? En daarom vond ik dit in de tijd, dus lang geleden, een heel aardige film. En wat mij betreft draaien we daar een stukje van. Ja. Film van Haanstra. Wat mij betreft, dit is wat wij altijd zien. We hebben het alleen niet in de gaten. Schijn. Schaduwen. Spiegelbeelden. Daar precies mee dan? Ja, dan val ik weer in herhaling dat wij geen direct
contact hebben met onze basis, achtergrond, wortels, fundament, of hoe je het maar wilt noemen. En anderzijds geen contact, geen direct en onmiddellijk contact met de wereld van het grote, het volmaakte en het abstracte. Wel een beetje, in de vorm van de muziek en de wiskunde, maar niet direct. We zweven tussen twee uitersten in. En dat idee, dat heeft bij mij in de loop van de jaren geleid tot een neiging om bij van alles en nog wat ik hoor en lees, te bedenken van, is het wel waar? En ik denk dat wij vanuit de wetenschap en een kleine W in dit verband op een geweldige manier worden voorgelogen. Voorbeelden zitten hier in Amsterdam allerlei mensen die heel veel geld verdienen aan het voorspellen van aandelenkoersen. En die geven alle mogelijke adviezen. En dat kost een paar duizend gulden per dag of daaromtrent. Dat kan niet. Dat is een wereld van leugen en bedrog en van schijn. Want macro-economische ontwikkelingen functioneren op een chaotische manier. Die kun je niet voorspellen. Dat is onzin. Ook niet als je een krijtjespak aan hebt en rijdt in een vette leaseauto. Dat is laatst nog aardig gebleken. Ik heb al eind mei min of meer de Nederlandse Accountantsdag 1991 georganiseerd. En bij die gelegenheid hebben die accountants, dat waren er vele honderden, koersen laten voorspellen. Beurskoersen, maar ook dollarkoers, ruwe olie en dergelijke. En die mensen spraken zich graag met grote stelligheid uit over wat er zou gebeuren, maar ze praten volstrekte onzin. Met andere woorden, mensen hebben een, wat in de psychologie ook wel wordt genoemd, een illusion of control. Wij denken dat we alles in de hand hebben, terwijl verreweg het merendeel van de dingen waarmee wij te maken hebben zich aan onze greep onttrekken. Ja, maar wat zou er gebeuren als wij dan... Dus economie is voor een deel bedrog. Ja, maar okay. Wat ik in dit kader ook bedoel, dat is, en hiervoor bij wijze van spreken wil waarschuwen, is het te veel waarde hechten aan wetenschap. Een tweede voorbeeld is bijvoorbeeld geneeskunde. Ja, maar ik wil eventjes even onderbreken. Oh, ja. De behoefte aan toch die voorspellingen te kunnen doen. Ja. Dat is behoefte aan zekerheid. Ja. Behoefte van dat je toch dingen in de hand hebt. Hetzelfde als religie. Ja. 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 Dat wil ik even ertussen brengen. Dat het toch, u kunt wel zeggen van ja, dat is niet, dat kan niet. Maar het gebeurt wel overal. Natuurlijk. Ook bij u. Ja. U wil ook zekerheid. Wat gaan we vanavond zien? Wat is de lijn van het gesprek? Iedereen heeft die behoefte aan zekerheid. Ik heb straks ook gezegd, de psycholoog is een zelfbetrokken mens. Wij onderzoeken de wetten waaraan we zelf gehoorzamen. Dat geldt ook voor mij. Ik denk alleen dat de enorme behoefte om de werkelijkheid in de hand te hebben, te krijgen en te voorspellen, wortelt in angst. Het bestaan is een afgrond. Wij weten niet wie we zijn, waar we vandaan komen, aan welke tak van de evolutionaire boom we bij wijze van spreken hangen. Zo ja, wat de wetten zijn die evolutie überhaupt beheersen. Wat dood is, wat er daarna eventueel wel en niet komt, hoe het verder gaat, et cetera. Met andere woorden, ik denk dat een heel belangrijke laag in het menselijk bestaan bestaat uit angst. En dat wij een heleboel mechanismen hebben in de vorm van religies, sectarische bewegingen, filosofieën, ideologieën, wetenschap, die proberen ons van die angst te verlossen door te zeggen, het is zus en het is zo, en je kunt dit voorspellen en dat voorspellen. Ik wil terug naar die hersenen, meneer Vroon. Onbegrijpbaar is. Ik wil terug naar die hersenen. Is het nou zo dat hersenen die veel gewicht hebben ook dat intellectuelere mensen zijn eigenlijk? Hoe zit dat eigenlijk? Zijn er wel eens onderzoeken naar gedaan? Ja, in de 19e eeuw zijn er wel onderzoeken gedaan over statistische samenhang tussen hersengewicht en intelligentie. En dat die samenhang is er niet. Die is er niet. Nee. Het verschil tussen hersenen en een computer. U heeft het net over gehad, u zit vaak achter de PC. Ik heb het ding nog niet zo lang. Maar ik zit daar nog wel eens achter, ja. Een heel wezenlijk verschil tussen de hersenen en een computer is dat een computer werkt aan de hand van algoritmen, ofwel regels. Terwijl de hersenen, denk ik, merendeels niet werken aan de hand van zogenaamde lineaire algoritmen of regels. Wat betekent, vanuit één komt het ander. Ja. Wat betekent dat de werking van de hersenen wezenlijk verschilt van de werking van een computer. En ik denk dat dat ook de reden is. De achtergrond is van het feit dat in de artificiële intelligentie zo weinig vooruitgang wordt geboekt. Het is, in de artificiële intelligentie heb je op dit moment gigantische computers nodig en enorme programma's en soms wel 3-4 uur tijd om een computer ertoe te brengen dat hij een verschil ziet tussen een koe en een paard. Iets wat wij onmiddellijk doen. En dat komt, denk ik, omdat er een wezenlijk verschil is tussen de manier waarop levende organismen functioneren en doden. U heeft een apparaten, machines. Ja. Waarmee we de mens graag vergelijken. Dat betekent dus dat het onvoorspelbaar is wat er eigenlijk in die hersenen gebeurt? Nee, dat is het zeker niet. Er zijn,
Chaostheorie betekent niet dat de werkelijkheid onvoorspelbaar is. Het komt hierop neer. Je hebt systemen in de werkelijkheid die keurig gehoorzamen aan wetten van oorzaak en gevolg. Ja. Die vind je ook in het menselijk gedrag. Als je dit doet, gebeurt er dat. Ja. Je hebt systemen in de werkelijkheid, als ook in de hersenen, die werken met een zekere mate van onzekerheid. Waarbij je wel kunt beschrijven in welke toestand de mens zich zal kunnen bevinden. Waarbij je niet kunt voorspellen welke van die 2 of 3 of 4 toestanden werkelijkheid zal worden. En je hebt daarnaast een aantal hersenfuncties die inderdaad volstrekt chaotisch functioneren, ofwel op basis van creativiteit. Dus in ons zit ook alles, van het determinisme van de biljartbal tot het volstrekt chaotisch creatieve. Het is niet of-of, het is en-en-en. Maar u zegt ook van onze hersenen bestaan eigenlijk uit 3 delen, om het zo samen te vatten, die allebei zeg maar uit verschillende tijden stammen. Ja. Dat idee is... Het gaat om dat boek, want daar probeer ik steeds op terug te komen namelijk. Oh, ja. Tranen van de krokodil. Gedroomde titel, maar goed. Dat idee is niet van mij, dat heb ik ontleend aan het werk van een Amerikaanse neurofysioloog, meneer McLean. Die heeft daar ooit in de jaren 50 al een aantal artikelen over geschreven. En ik heb een psychologieboek geschreven tegen de achtergrond van wat hij op anatomisch gebied heeft gedaan. Maar het komt kortweg hierop neer. Stel dat je een jongetje hebt dat een afstandsbestuurbare auto bouwt. En die auto die wordt aangedreven met een veerwerk. Nou, dat autootje rijdt hier binnen, dat gaat allemaal prima. Op een gegeven moment denkt dat jongetje, het is mooi weer buiten, ik zet hem buiten in het gras. Dan gaat hij buiten aan het rijden. Wat blijkt dan? Die veermotor is niet sterk genoeg. Nou, ja, wat nu? Probleem. Kan hij 2 dingen doen. Hij kan de auto uit elkaar halen en een nieuwe bouwen met een sterkere motor. Dan zeg je, ja, dat duurt 3 dagen. En over 3 dagen dan weet jij wat voor weer we dan hebben. Tweede mogelijkheid die hij heeft, dat is om naar de hobbywinkel te hollen. Daar bij wijze van spreken een mini straalmotor te kopen en die naast het veerwerk te zetten. Dat doet hij. Dan gaat hij buiten rijden en die straalmotor is inderdaad sterk genoeg. Maar het gevolg is wel dat het ding zo hard gaat dat hij bij de eerste beste bocht eruit gaat. Nou, die merkwaardige vergelijking kun je denk ik in verband brengen met de evolutie. Althans, dat is iets wat ik in dit boek heb verdedigd. Dat wil zeggen, er is een diersoort. Die diersoort heeft bepaalde mogelijkheden, bepaalde gedragsmogelijkheden. Op een gegeven moment is er een verandering in de omgeving die het bijvoorbeeld noodzakelijk maakt dat dat dier actief naar voedsel gaat zoeken. Laat ik maar wat noemen. Stel dat dat dier een heel primitief zenuwstelsel heeft dat daartoe niet in staat is. Dan kunnen er 2 dingen gebeuren. De diersoort kan uitsterven. Kan niet meer, kan geen eten meer vinden. Dat is regel. Er zijn 500 miljoen diersoorten uitgestorven. De tweede mogelijkheid is, dat moet de natuur zeggen, weet je wat, ik heb hier ik heb geen tijd om opnieuw te beginnen. Er is een snelle verandering. Ik heb hier een behoorlijk functionerend systeem en daar voeg ik een tweede systeem aan toe. Een systeem dat kan leren. Ja. Dan krijg je dus een merkwaardig gelaagd zenuwstelsel. Dat wil zeggen, een zenuwstelsel dat uit 2 systemen bestaat. Enerzijds starre instincten, anderzijds een vermogen tot leren. Nou, de strekking van dit boek is dat in de menselijke evolutie er zeg maar minstens 1 keer of 4, 5 een dergelijk groot probleem is gerezen, wat even zo vaak door de natuur is opgelost door aan bestaande systemen in het zenuwstelsel nieuwe toe te voegen. Ja. Maar het gevolg daarvan is dat er een soort parlement in ons hoofd zit. Dat wil zeggen, een aantal onderdelen die stammen uit verschillende periodes van de evolutie. Eentje van 300.000 jaar geleden. Eén van de hersenstam, verantwoordelijk voor allerlei instincten, ademhalen, honger, dorst, seks, het orgasme komt daar bijvoorbeeld vandaan. Misschien ook territoriumdrift en dergelijke. Dat hebben we gemeen met de reptielen. 500 miljoen jaar oud, zit in uw en mijn hoofd. Daar zit overheen een zogenaamd limbisch systeem. Dat heeft alles te maken met gevoelens en emoties en leren op korte termijn. Wat we het straks even over hadden. Dus de gevoeligheid voor effecten op korte termijn. Dat hebben we gemeen met de zoogdieren. Verslavingen, ten dele. En daar zit overheen gevouwen een zogenaamde neocortex, of nieuwe hersenschors. Een gigantisch ding, is ongeveer uitgevouwen zo groot als een biervat. Maar hij zit dus allemaal keurig in elkaar gefrommeld eroverheen. En die structuur is betrekkelijk typisch menselijk. We delen hem voor een deel met de primaten, ofwel de apen. En die heeft te maken met persoonlijkheidsstructuur, intelligentie, maar ook moraal, ethiek, gepraat, bla bla. En dat zit dus eigenlijk... Maar dat zit betrekkelijk los op elkaar. Dus het gevolg daarvan is dat je het menselijk gedrag in een aantal verzamelingen van gedragingen kunt opdelen. Mm-hmm. Waarbij de ene verzameling van gedragingen weinig invloed heeft op de andere. Ik noemde straks het voorbeeld van het roken. Ik weet dat roken slecht is en toch rook ik. Omdat mijn verslavingsmechanismen in met name de hersenstam dat ontzaggelijk lekker vinden. Volgende fragment. Ook in dit kader. Het
gevoel en verstand, wat natuurlijk iedereen. Ja, daar wou ik eigenlijk even over zitten. Is het goed? Want ja, nee, het is de ideale televisieavond. Oh ja. En het zou kunnen dan bestaan uit een college van professor Vroon misschien. Of wilt u nog wat zien vanavond? De boodschap is luid en duidelijk overgekomen, meneer Vlingen. Nee hoor. U kunt mooie theorieën hebben en over de mens praten, maar we gaan het ook over Piet Vroon hebben. En die is gek op risico zoeken. En u wil laten zien, een stuntvlieger, een kunstvlieger. U zit vaak bij die manier achterin, hè? Nee, nee, nee. Oh, dat heeft u gezegd nee, in het eerste gesprek. Ja, ja. Nee. U zei van mijn hobby's is met zo'n vliegtuig. Nee. Dan zit ik erachter. Nee, ik heb iets met vliegen. Dat wil zeggen, vliegen is natuurlijk letterlijk en figuurlijk iets wat zich tussen hemel en aarde afspeelt. Tussen die uitersten, als het ware. Dus ik heb met heel veel plezier parachute gesprongen. Ik vond het overigens leuk om uit een ballon te springen en allerlei rare dingen. Ja. Ik vind sportvliegen leuk en ik heb waar mogelijk de kans aangegrepen om inderdaad ook aan dat kunstvliegen te doen. Zij het niet met hem, maar met een andere persoon in een ander type vliegtuig. Maar ik heb het in een zweefvliegtuig wel eens gedaan en ook in een motorvliegtuig, maar niet in dit ding. Oké, maar wel daar heeft u wel eens in zo'n soort vliegtuig gestund? De dingen die hij doet heb ik voor een deel zelf dit is, gedaan. Veel slechter. Hij is Nederlands kampioen, dat kan ik allemaal niet. Maar en beetje... hij is... Het is een film uitgezonden door Veronica, door Leo van der Groot gemaakt. En ja, het is Piloot Huizinga. Ja. En dan gaat het om die buitenwaartse looping, hè? Nou, het gaat me nog om iets anders. Waarom doen mensen dit soort dingen? Ik denk dat wij door middel van het nemen van risico's, grote risico's als het ware, proberen vanuit een besef van ik ben uit de aarde voortgekomen en ik zal in de aarde terugkomen, dat we even het gevoel willen hebben, ik heb verdorie de natuur en alle wetten in de hand. Het is ook bijna altijd zo met zeer riskante activiteiten dat het dingen zijn waarbij je bepaalde natuurwetten probeert te tarten. Mm-hmm. En een van die voorbeelden, we hebben de verschillende wat mij betreft vanavond, dat is kunstvliegen. En de buitenwaartse looping die laat hij hier niet zien, want dat is ongelooflijk gevaarlijk, maar goed. Luchtacrobatiek is een sport die je pas na veel oefenen en met een perfect vliegtechnisch inzicht kunt beoefenen. Bert Huizinga beoefent het kunstvliegen professioneel. Zijn ballet in de lucht wordt jaarlijks tijdens tientallen optredens door miljoenen met bewondering en soms afgrijzen bekeken. Elke beweging is tevoren berekend en dient zeer exact te worden uitgevoerd. De vliegtuigen moeten heel sterk gebouwd zijn, want door de acrobatiek kan de zwaartekracht het gewicht van vlieger en toestel met meer dan 8 keer doen toenemen. Het aantal bewegingen is beperkt, maar de variaties met die bewegingen zijn eindeloos. Geloofde niet, maar dit is zo leuk. Dat is werkelijk heel erg leuk. Van achterover laten vallen. Hoppa.
En het loopt goed af. Ja. U wilde nog zoiets laten zien, namelijk een superskier eigenlijk. Hè? Ja. Ja, een man die erin slaagt om hellingen af te skiën van ongeveer 70 graden... en die dat oefent, dat is helemaal waanzinnig, in de zomer op stenen. En dat is echt idioot, want als die man dan valt, dan is hij reddeloos verloren. Dat gaat maar goed, kijk maar, het is niet te geloven. His name is Sylvain Sodan. They call him the maniacal master of the slopes and skier of the impossible. He skis where no one else can or dares to. For Sodan, this hillside is merely a warm-up exercise designed to strengthen his legs and sharpen his reflexes for a death-defying challenge. Sodan has trained for this day for nearly 2 months. To ski down almost 2 miles of this icy obstacle course requires more than a remarkable strength and courage. Sylvain Sodan is the acknowledged master of what has become aptly known as extreme skiing, descending terrain with slopes that begin at 45-degree angles. Most of Grand Jorasses is in excess of 70 degrees, an angle challenged by fewer than a dozen skiers in the world. Frozen grade requires a long series of jump turns. These parallel jumps, so named for the position of the skis, must be quickly yet carefully executed. Too much weight on the wrong foot, and Sodan could easily lose his balance. His descent is further complicated by the fact that extreme skiing puts enormous stress on bindings. One wrong turn and he could lose a ski. To prevent this, his binding release system has been blocked. His skis are literally bonded to his feet. In the shadows, the powder is fresh, soft, and deep, and very unstable. All the right conditions to create a potential avalanche. Like a tidal wave, an avalanche builds with frightening speed. It is impossible to outrun. Incredibly, like some kind of snow surfer, Sodan is able to ride out the crest of the avalanche to safety. But there's no time to savor this victory. In this game, you're only as good as your next move. He's found himself at an impasse. One more step, and this truly could have been a dead end. Ook dit loopt goed af. Maar u doet aan motorrijden, soms 230, want de wegen zijn helemaal zo gemaakt. U doet aan het stuntvliegen zo af en toe, parachutespringen. Is dat omdat u te veel adrenaline heeft? Of bent u een potentiële zelfmoordenaar? Chronisch misschien nog wel. Als het zo nodig tot chemicaliën herleid moet worden, dan zou ik te veel testosteron hebben. Maar dan geloof ik, daar heb ik eigenlijk ook weinig reden voor om dat te denken. Nee, maar waarvoor doet u dat? Ook om die wetten te tarten? Ja, ik weet het niet. Ik heb geprobeerd daar straks iets over te zeggen. En ik mag daar misschien niet allerlei diepzinnigheden in leggen. Maar het doen van dit soort dingen. Ik heb ook wel hele rare dingen in dit verband gedaan. Een keer gesprongen met een parachute waarvan ik bijna. Waarvan ik vermoedde dat hij niet open zou gaan. Dat deed hij ook inderdaad niet.
En toen? Toen heb ik nog een reserveparachute en die deed het ook niet. Want ik was in mijn zenuwen vergeten dat ding te ontzegelen. Dus dat is in de lucht gebeurd. En uiteindelijk ging het spul dus kennelijk wel open. Anders zat ik hier niet. Maar toen brak ik wel twee wervels. Maar dan, er is achteraf dan even een gevoel. Maar ja, ik doe dit ook. Ik kalmeer wel. Van een gevoel van beheersing en ja, ook een soort euforie van ik heb dit toch maar voor elkaar gekregen. En ik denk dat dat gevoel heel veel van dit soort mensen in zijn greep heeft. Ja, maar ik heb het nu even over u. U bent natuurlijk een schitterend materiaal voor eigen onderzoek natuurlijk. Als je zo extreem die dingen doet. Nou, ik heb me dat probeer ik net te zeggen, ook wel afgevraagd van waarom heb ik dergelijke neigingen. En ik kan ze alleen maar verklaren vanuit het na-effect. En dat is uiterst euforisch. Van ik heb de zaak en het leven en het bestaan als het ware in de hand. En wat vindt de familie daarvan? Die vinden het wel leuk allemaal? Ik heb in de loop van de jaren daar geloof ik verder weinig klachten over gekregen. Ja, ik ben inmiddels, of sluiten zich daarvoor af misschien? Inmiddels gescheiden. Dus wat mijn voormalige echtgenote daar van vindt of nu van zou vinden, weet ik niet. Geen grond geweest van scheiding? Nee, dat lag meer aan andere dingen. Maar uw kinderen of zo, vinden jullie dat geen probleem al dat u dat doet? Ja, ik doe dit allemaal niet zoveel meer, dus het is niet meer zo actueel. Ik neem het mezelf vaak voor, maar veel te doen en dan weer dit en dan weer dat. Maar het komt er nog wel weer van. Kinning Fields. Ja. Daar wilde u... 1 minuut. 1 minuut van hebben. Ja. En een heel belangrijk minuut. Ja. Want... De Killing Fields gaat over Pol Pot en Cambodja. Pol Pot heeft daar 700.000 Cambodjanen vermoord. Te beginnen met de intellectuelen. Had hij een hekel aan, kreeg allemaal een nekschot. De scène die ik gekozen heb van die 1 minuut... is de enige zeer goed gefilmde scène. Nou, ik heb begrepen van de man die het allemaal heeft meegemaakt... en die daarover is geïnterviewd. En toen ik die film een paar jaar geleden zag... kwamen niet allerlei ideeën in me op over oorlog en oh wat erg... maar over allerlei dingen in het dagelijks leven in Nederland BV 1991. Mm-hmm. Het is een film, gaat over Cambodja, over een Amerikaanse journalist... met zijn hulpje eigenlijk, hè? De Cambodjaanse hulp die daar midden in de oorlog terecht is gekomen. Eerst maar kijken. Ja. Hij loopt in een gebied, hè, op een bepaalde plek. Hij is op de vlucht. Duizenden lijken daaronder, duizenden... Ja, daar wil ik het helemaal niet over hebben. Ik vind dat er veel te veel... Nou ja, maar je ziet wel wat. U wilt het niet over hebben, maar... Ja, er wordt te veel over oorlog gepraat, dat gaat zo. Maar dat gaat in statistieken van 100.000 doden daar, oh wat erg. 300.000 doden in Irak, oh wat erg. Maar het fenomeen wat hier wordt uitgebeeld... en wat aardig in die titel zit, de Killing Fields... is in milde vorm... eigen ook aan onze samenleving. Om wat voorbeelden te geven. Pol Pot begon met het vermoorden van intellectuelen. Ik vind dat dat in Nederland ook is gebeurd. Zij het in de vorm van een enorme kapitaalvernietiging. We hebben in 1983 en 86 een enorme universitaire reorganisatie gehad. Die heeft geleid tot het ontslag van duizenden mensen. Grofweg de helft daarvan had niet aan allerlei verplichtingen voldaan... en werd ontslagen
En vervolgens in zoverre beloond dat die mensen... Sorry dat ik u even onderbreek, maar wilt u zeggen dat Deetman te vergelijken is met Pol Pot? Nee, ik kom daar zo op. Beloond met een zeer hoog salaris dat vervolgens hetzelfde was als het salaris van veel anderen die met dijken van publicatielijsten er ook uit werden gegooid. Ja. Met andere woorden, er wordt in dit land ook gedaan aan het vernietigen van intellectueel kapitaal. Ja, en daar maar toch niet zo als we net hebben gezien? Nee, niet in de zin van dat die mensen een nekschot krijgen, hoewel er ook heel veel doden zijn gevallen. In 83 en 86. Jazeker, als je op een gegeven moment s'avonds werd gebeld van mevrouw, meneer, uw studierichting is opgeheven, er zijn zeer veel doden gevallen. Wat bedoelt u daarmee? Zijn er mensen die zelfmoord hebben gepleegd? Nee, of ziek zijn geworden, die zodanig geschrokken of wat dan ook, dat zij ter plekke stierven. Dat is geen fantasieverhaaltje Nee. In het bestuursgebouw van de universiteit waar ik werk is dat etterlijke keren gebeurd. Etterlijke keren? Ja. Maar goed, los daarvan. Maar het vernietigen van intellectueel kapitaal, daar deden deze film aan denken. Maar ook andere dingen, manieren waarop wij elkaar beschadigen. Voorbeelden, emotionele blauwdruk voor het functioneren van een mens is ongeveer gevormd als je een jaar of drie bent. Hoeveel ouders gaan niet zo slonzig met hun kinderen om dat die kinderen voor het leven lang in een soort killing field lopen? Depressief, ellendig, wat niet nodig is. Ik geef associaties weer die bij me opkwamen toen ik die film zag. Een ander voorbeeld, hoe gaan we met bejaarden om? Een paar jaar geleden heb ik eraan meegewerkt dat mijn moeder, betrekken nu op mijzelf, geen vingertje naar een ander, dat mijn moeder vanuit een uiterst riante flat in een konijnenhok van 4x4 meter in een bejaardenhuis werd gestopt, 5 hoog, uitzicht op een sloopterrein, ijzersloperij. Dat mensje kon daar niet tegen. Bovendien heeft men in een bejaardenhuis het idee dat naarmate je meer zorg geeft, dat de mensen zich prettiger voelen. Maar het gevolg van heel veel zorg, 8 keer per dag, is dat men niets meer te bedenken heeft, niets te beslissen, te plannen of wat dan ook. Met als gevolg lichamelijke aftakeling, dementie, het verzinnen van verzonnen verhalen, confabuleren, wat dan door zenuwendokters weer wordt bestreden door de nieuwe medicamenten in te stoppen die de levers en de nieren nog verder slopen. Met andere de manier waarop wij met oude mensen omgaan, dat is een killing field. En ook de overheid. Ook wij. Ja. We nemen ze per definitie niet in huis. Ze gaan per definitie, als ze niet goed meer kunnen lopen, op een gegeven moment in een konijnenhok. Dat vind ik een variant of een soort eerste afgeleide van de killing fields. Relaties. Ik heb 1 relatie ooit gehad, die heeft 5 jaar geduurd. Die werd gevolgd door een huwelijk van 14 jaar. 19 jaar lang hebben wij elkaar in de weg gezeten. Ik heb er impliciet voor gezorgd dat mijn vrouw haar middelbare schooldiploma en afgemaakte universitaire opleiding niet gebruikte. Ik heb wel gewerkt en het nodige gedaan, maar veel minder dan ik had kunnen doen, had willen doen. Dus ook in relaties hier een soort killing field van mensen maken elkaar kapot, dan wel belemmeren elkaars ontwikkeling. En dat waren gedachten, en zo zijn er nog veel meer, die bij me opkwamen toen ik deze film zag. En daarom wilde ik dit fragment zien. Niet om het over oorlog te hebben, maar over de eerste afgeleide daarvan. Wat gebeurt er in het dagelijks leven, bejaardenrelaties? Maar ook bij u zelf. U zit op de universiteit. U heeft ook geschreven dat er het een en ander ook bij u in uw vakgroepen aan de hand is. Mensen maken elkaar af. Hè? U bent ervan getuige dat mensen elkaar afmaken. Dat maakt u zelf ook mee. Ja. Bent u zelf ook het slachtoffer daarvan geworden inmiddels? Slachtoffer niet zozeer. Kijk, de academische wereld is natuurlijk voor een deel iets dat uit grauwsluiers is opgetrokken. Ja, maar nu... Ik geef antwoord op de vraag. Als je als hoogleraar 2 of 3 artikelen per jaar schrijft in een tijdschrift dat niemand leest, wat ik doe, want dat moet ik doen, dan is het goed. Maar als je in beperkte tijd daarnaast ook voor de radio wat rommelt, in de krant schrijft en een dozijn of meer boeken schrijft, dan krijg je al gauw inderdaad opmerkingen in de geest van Vroon. Vroon is alleen maar iemand die boekjes schrijft en niemand leest. Okay, maar ik krijg uit uw beweringen de indruk dat de universiteit met name, of eigenlijk Nederland BV, maar laten we het even op de universiteit houden, dat dat een killing field is. Dat men voortdurend bezig is elkaar af te slachten. Dat is in 83 inderdaad begonnen. En dat zet min of meer de toon aan de universiteiten. Oh. De een meer dan de ander. Maar de verhoudingen zijn inderdaad als gevolg van allerlei verschrikkelijke maatregelen verslechterd, De onderlinge verhoudingen, het is wat minder gezellig geworden. Er zijn ook veranderingen ten goede. Er wordt veel meer geschreven, veel meer gepubliceerd. Het moet ook, hè? Het moet ook, publiceren prima. Of je gaat dood. Dat is, publish or perish, dat is prima. Maar dat is mede in het kader van die reorganisaties en het wegtrappen van mensen en het aanwakkeren van onderlinge jaloezie
De een die voor een fors salaris vrijwel niks of helemaal niks hoeft te doen... terwijl de ander daar ook nog eens een keer voor datzelfde bedrag avondonderwijs moet geven. Dat komt de onderlinge verhoudingen niet bepaald ten goede. Of privé-bv'tjes. Er wordt gezegd dat wetenschappers erbij klussen voor zo'n 1,5 miljard gulden per jaar in privé-bv'tjes. De intermediair schatte vorig jaar maart het aantal 100 bv's op 1000, maar dat is wel 1500. Ja. Met een geschat kapitaal van 1,5 miljard ongeveer. Mogelijk, ja. Nou, ja. Men vindt dat, dat goed en moedigt het zelfs aan. Life of Brian, Monty Python. Ja, oh leuk. De stenigingsscène. Ja. Ja. Durft u het aan met uw achtergrond? Ja, ik vind het, ik heb het niet voor niks gekozen. Ik vind het heel leuk. Laten we maar beginnen. Dat is heel grappig. Of Deuteronomy of Gath? Well, yes. Yes. You have been found guilty by the elders of the town of uttering the name of our Lord, and so as a blasphemer, you are to be stoned to death. Look, I'd had a lovely supper, and all I said to my wife was that piece of halibut was good enough for Jehovah. Blasphemy! He said it again! Did you hear him? Are there any women here today? Very well. By virtue of the authority vested in me. Oh, Leo, we haven't started yet. Come on. Who threw that? Who threw that stone? Come on. Sorry, I thought we started. Go to the back. Oh, dear. Always one, isn't there? Now, where were we? Look, I don't think it ought to be blasphemy. Just saying Jehovah. You're only making it worse for yourself. Making it worse? How could it be worse? Jehovah, Jehovah, Jehovah. I'm warning you, if you say Jehovah once more... Right! Who threw that? Come on! Who threw that? Was it you? Yes. Right. Well, you did say Jehovah. What will you that? Come here! Now look, no one is to stone anyone until I blow this whistle. Do you understand? Even, and I want to make this absolutely clear, even if they do say Jehovah. De steniging. Ja, dat vind ik leuk. Dat wil zeggen, ik hou van Engelse humor en ik hou van relativeren. En ik hou ook van relativeren van... ja, godsdienstige basis of wortels. Ik vind dat leuk. Ik vind het leuk om boeken te lezen met als strekking dat allerlei passages in de Bijbel verkeerd vertaald zijn of een dood enkele keer zelf een valse vertaling of schijnbaar valse vertaling te vinden. Wat ik eens een keer meende te hebben gevonden bij het laatste oordeel. Ik vind het leuk om boeken van bijvoorbeeld die gekke jezuïet Krijbolder te lezen die op redelijke gronden beargumenteert dat Jezus als persoon nooit bestaan heeft, maar dat het een naam was, een personificatie van een beweging die iets nastreeft, waar natuurlijk niks op tegen is. Ja, afstand en daar ook door enigszins de humor van inzien. En me er tegelijkertijd voor interesseren, het fenomeen religie in allerlei soorten, vormen en maten. De gereformeerde achtergrond, daar wou ik nog even naar terug, met name naar uw vader. U zegt, uw grootvader heeft bij u thuis gewoond, hè? Grootvader van moeders kant, ja. Van mijn vaders kant ook. Overheerste die de familie of niet? Ja, die man was buitengewoon depressief. Wat mijn ouders ook zijn geweest. Met alle daarbij passende gedragingen. Dus suïcidepogingen en dergelijke. Dat was heel... Van uw ouders? Ja, dat heb ik inderdaad in de middelbare schoolperiode al mogen meemaken.
en mogen veredelen, gelukkig. Maar mijn grootvader was inderdaad een buitengewoon sombere man die de hele dag die preken zat te lezen. En die ik hem dus op een gegeven moment zo nu en dan bij stukjes en beetjes voorlas. U wilde een fragment zien van de dood van de handelsreiziger omdat het aan uw vader deed denken. Ja. Wat doen we? Eerst een verhaal of eerst maar Co van Dijk? Het is, ik moet ter inleiding dit zeggen. Ik heb samen met mijn vader eind van de jaren 60 naar dit toneelstuk gekeken, naar Co van Dijk. En na afloop, de rest was al, het gezin was naar bed, hebben we aan de hand hiervan over zijn leven zitten praten. En daar wil ik best ook iets over vertellen, omdat dat het mijne in niet geringe mate ook gevormd heeft. Maar nou, eerst maar even kijken. Ja, dat is Dorf van Hansrijd van Miller. In de hoofdrol Co van Dijk, uitgezonden, dat is een live-uitzending geloof ik, door de AVRO. Met als oom Ben Wim Hodders. Worteltjes, bietjes, 30 centimeter van elkaar, precies, 30 centimeter. Oh Ben, wat een propositie, geweldig. Kijk eens, de vrouw heeft geleden, begrijp je? Een man kan niet weggaan zoals hij gekomen is. Een man moet iets nalaten. Kijk, je kan niet... Nee, Ben, dan moet je niet direct antwoord geven. Dan moet je eerst goed nadenken voor je antwoord geeft. Kijk, je moet goed bedenken dat dit een propositie is die gegarandeerd $20.000 oplevert. En dan zou ik graag het voor en het tegen met jou willen behandelen. Want kijk, ik heb niemand om te praten en de vrouw heeft geleden. Wat is dat dan voor een propositie? $20.000 in het blote handje gegarandeerd goud op snee. Als je maar geen domme dingen doet. Want dan zouden ze de polis niet eens uitbetalen. Dat kan niet, Ben. Heb ik mijn leven lang niet gewerkt als een koelie om op tijd de premie te betalen en dan niet uitbetalen? Onmogelijk. Het wordt als een laffe daad beschouwd, William. Waarom? Is het dan dapperder om hier de rest van mijn leven te blijven verknoeien? Altijd nul op het rekest? Daar zit iets in, William. Ja. En 20.000, dat is iets dat je kunt aanraken. Ja. Dat is reëel. Ja, dat is juist zo schitterend, Ben. Dat is juist zo prachtig. Ik zie het als een diamant. Die schittert in het donker. Hard en ruw. Je kunt hem in je hand houden. Niet als die verrekte afspraken. O God, Ben. Voor mij nooit meer hebt u afgesproken met meneer. En dat verandert het hele aspect, jongen. Want die jongen heeft nooit begrepen dat ik iets ben. En daarom treitert hij me. Maar op mijn begrafenis. O Ben, het wordt een schitterende begrafenis. Van alle kanten zullen ze komen. Van Maine, van Vermont, van New Hampshire. Alle oude jongens met de vreemde nummerplaten. Hij zal ze dan kijken als door de bliksem getroffen. Want hij heeft nooit begrepen dat ik bekend ben. Rhode Island, New York, New Jersey. Overal ben ik bekend. En dat zal hij nu zien met eigen ogen. Hij zal staan kijken. Hij zal je een lafaard noemen. Oh nee, Ben, dat mag niet. Ja, en een vervloekte idioot. Oh Ben, dat zou afschuwelijk zijn. Hij zal je haten, William. Oh Ben. Waarom kunnen we niet terug naar die gelukkige tijd van vroeger? Al die vrolijkheid. Al die kameraadschap. Als het winter was, gingen we sleetje rijden. En een rode wangen dat hij dan kreeg. En altijd was er iets prettigs in het vooruitzicht. Altijd was er iets vrolijks. Nooit mocht ik mijn koffer zelf naar binnen dragen. En Simon eisen dat ik kon. Waarom kan ik die jongen niks geven zonder dat hij een hekel aan me kreeg? Laat me erover nadenken. Ik heb nog wel even de tijd. Het is een merkwaardig plan. Maar je moet heel goed oppassen dat je geen stommiteit begaat. Ja. Ja, dat was hem, in zekere zin. En zal ik iets van de achtergrond daarvan vertellen? Althans, de reden waarom ik dit fragment of een stukje uit deze film heb gevraagd.
Mijn vader is afkomstig uit het lekstadje Amede, schattig stadje. Oudste van een groot gezin. Zijn vader was modenaarsknecht alias mandenvlechter. Halve analfabeet, denk ik. Dat was geloof ik de hele familie zo'n beetje. Hij kon heel aardig met zijn moeder overweg, maar hij had nogal losse handen. En zijn moeder sloeg hem zodanig in elkaar dat hij wel eens dagenlang in bed lag met ja, waarschijnlijk hersenbeschadigingen. Of een hersenkneuzing of wat dan ook. Toen hij een jaar of 11 was, toen kwam er een boer van de overkant en die zei tegen mijn grootvader, die daar ook later in huis woonde: God, ik wil die jongen van jou eigenlijk wel hebben, want ik heb alleen maar dochters en ik bied daar 3000 gulden voor. Dat lijkt me wel handig. Nou, mijn grootvader, dat lijkt me wel makkelijk, ik verdien die al te veel. Die transactie is uiteindelijk niet doorgegaan, was natuurlijk te gek, een kind verkopen. Maar mijn vader is toen opgegroeid, denk ik, met het idee van ja, de ene helft van mijn sociale omgeving rampt me in elkaar. De andere helft dreigt me te verkopen. Dus die man zat wat, laten we zeggen, wat merkwaardig in elkaar. Die is modenaarsknecht geworden in de voetsporen van zijn vader. Later modenaar. En die rol heb ik hem ook gekend. Ik heb daar vaak naar staan kijken. Het was een reusachtige kerel, 2 bij 1 meter, die enorme zakken kon versjouwen en hele schepen in zijn eentje loste. Tijdens de Tweede Wereldoorlog, herinner ik me nog, als heel klein jongetje. En later, die man die werkte dus dag en nacht. Ook inderdaad, s'nachts. Hij ging s'nachts vaak, zoals dat heette, stenen scherpen. Dat wil zeggen, modestenen eruit halen en er opnieuw de groeven in hakken. Dat deed je met hamer en beitel. Dan spatte daar staal af. Dus hij had zwarte handen. Die handen die zaten vol met staalsplinters. Op een gegeven moment is hij een tijdje na de oorlog vertegenwoordiger op datzelfde gebied geworden. Ook vanuit een bedrijf, in dit geval in Amede. De situatie verbeterde totaal niet. Dat wil zeggen, mijn vader werkte dag en nacht met inbegrip van de zaterdag. Hij kwam zaterdagmiddag thuis. Ging dan onder de douche auto wassen, wat hij altijd trouw deed, want de auto was van de baas. Op zondag zagen we hem niet, want dan had hij waanzinnige hoofdpijnaanvallen. Ook wellicht door ettelijke hersenbeschadigingen die hij ook bij verkeersongelukken had opgelopen. En op een gegeven moment werd hij gepensioneerd. Dat was in september 1975. En de man was ongelooflijk gespannen. Toen heb ik tegen hem gezegd van pa, ik ben bang dat je het met AOW moet doen, ondanks al dat lange harde werken, want ik ken die baas van jou en die deugt niet. Ach jongen, dat valt wel mee, ik heb zo lang en hard gewerkt enzovoort. Enfin, de dag van het afscheid brak aan en hij wilde niet dat iemand daarbij was. Mijn moeder mocht niet mee, ik mocht niet mee, mijn broers mochten niet mee. Dat hebben we ook niet gedaan, daar heb ik achteraf geweldig spijt van, want nu kunnen we de geschiedenis alleen maar reconstrueren. En die komt hierop neer dat hij afscheid is gaan nemen. Hij kreeg als cadeau voor 53 jaar werken een flesje jenever. Die is ter plekke voor pakweg 3/4 door de aanwezigen opgedronken. En hij kwam thuis met een briefje waarop stond dat hij kreeg 6,88 pensioen per week. Hij is ziek naar huis gereden, dat wil zeggen met pijn in de borst, zweten, misselijk. En een paar uur later ging de telefoon en was dood. Ik heb nog nooit in mijn leven zo gevloekt als toen ik bij die man stond. En ook bedacht van dit overkomt mij nooit. Ik ben de volgende dag met een van mijn broers naar die baas gegaan. Daar hebben we zitten praten over dat pensioen. Van waarom heb je dat zo geregeld? Waarom behandel je de mensen zo schandelijk? En die man deed net alsof hij daar niks van begreep. Toen liepen mijn broer en ik naar buiten op die mooie septemberdag in 1975 op weg naar mijn auto. We zeiden geen van beiden iets. Mijn broer stootte me aan. Die zei: Piet, dit mag niet. Die twee kerels, het waren twee broers, even in de 40, zijn binnen 1 of 2 jaar dood. Ja, flauwekul, gezonde kerels. Maar inderdaad, binnen 2 jaar waren ze inderdaad allebei dood. Dat heeft in mijn leven in zoverre iets veranderd dat ik vanaf dat moment nog slechter dan ooit bestand was of ben tegen een combinatie van arrogantie en neerbuigend gedrag gekoppeld aan onrechtvaardigheid. Dus als je het nou hebt over Pietje Bel, als ik zoiets tegenkom in het leven of zoiets meen te ontwaren, dan komt er inderdaad een kille woede in me op van dit zal met de grond gelijk worden gemaakt.
En dat verklaart dan misschien die 1 promiel van de dingen die ik in dat verband schrijf of doe. Zo van, dit zal mij niet overkomen. Dan maakt het me ook niet uit wie dat doet. Dat kan een secretaresse zijn. Dat kan de directrice zijn van het Nederlandse feminisme. Dat kan een jup zijn, ja, een vette leaseauto, een professor in de weet-ik-wat-kunde. Ja. Het kan me niet schelen. Ja. Maar dat heeft hier inderdaad in ieder geval ten dele mee te maken. Ja, en dan begrijp ik ook beter, zeg maar, dat je Nederland of mechanismes die in bedrijven of instituten spelen met Kenning Fields vergelijkt. In feite. Ze doen me vaak inderdaad denken aan wat die man is overkomen. Want hij praatte er ook heel vaak over met me van zijn problemen die ik ook als kind niet kon oplossen. Ja. Hij maakte me overal deelgenoot van. Maar ja, wat moest ik? En toen ben ik inderdaad in de krant gaan schrijven. Dat had een heel merkwaardige achtergrond. Ik heb toen op verzoek van een uitgever, waar ik toen mijn eerste boek publiceerde in 76, begin 76, een stuk geschreven, anoniem, over het leven van die man. Dat wil zeggen, die uitgever wist dat het van mij was, maar ik had dat gewoon de titel 6,88 gegeven. En, dat... en een tijdje later zag ik het opeens in de Volkskrant. Die man had dat doorgespeeld, die had ooit bij de Volkskrant gewerkt. En de Volkskrant heeft dat er toen ingezet. Hier ligt het. Ook anoniem, dat was helemaal niet nodig. Je hebt het meegenomen. Ja, ik heb het meegenomen. Even deze kant. De molen. En nou, naar aanleiding daarvan vroeg de Volkskrant en even later NRC Handelsblad en allerlei andere periodieken of ik zo nu en dan stukken wilde gaan schrijven. En dat ben ik toen gaan doen en dat ben ik, ja, zeg maar, onophoudelijk blijven doen. Ja. Zo is het gekomen. Daar sluit ook eigenlijk het volgende fragment op aan. Obedience. Indirect obedience. Gehoorzaamheid. Het gehoorzame experiment. Ja. Ik zal er heel kort iets over zeggen. Er is een groot verschil, en dat wordt ook min of meer uitgewerkt in Tranen van de Krokodil, tussen woord en daad. En dat komt omdat het gedrag voor een belangrijk deel gestuurd wordt door delen in de hersenen die weinig te maken hebben met de wereld van de woorden, de moraal, de normen, de ethiek, de godsdiensten en dergelijke. En dat kan heel verrassende complicaties opleveren. Als je bijvoorbeeld aan mensen vraagt van mevrouw, meneer, zou u bereid zijn in het laboratorium een rat van zijn kop te ontdoen? Dan zegt iedereen, ja, kom nou, lid van de dierenbescherming en CDA en VVD en goed opgeleid en gaan we door. Maar 2/3 tot 3/4 van de mensen doet dat. Als ze met een autoriteit geconfronteerd worden, doen ze wat de autoriteit zegt. Dat geldt ook voor het martelen van anderen. Mensen zeggen van zichzelf dat zij een ander niet in het kader van een of ander experiment 450 volt zullen toedoen. Ja. 2/3 toedienen. 2/3 van de mensen tot 3/4 doet het wel. Datzelfde geldt, is een experiment dat een tijdje geleden aan de sociale faculteit in Utrecht is gedaan. Voor het treiteren voor een sollicitante. Met andere woorden, de voorspellingen die mensen doen over hun eigen gedrag kloppen niet met hun gedrag. En het tweede buitengewoon interessante van dit verschijnsel is dat die 2/3 of 3/4 die het doet, dus die blinde gehoorzaamheid, niet te discrimineren is. Dat wil zeggen, het zijn mensen van alle mogelijke religies, opleidingsniveaus, politieke partijen. Het maakt niet uit. Het is des mensen. Het verbindt. Het is een vreselijk gevaarlijk mechanisme. Want je kunt het op een geweldige manier misbruiken. Dat de soort verbindt. En daar had ik iets over willen zeggen, misschien hierna ook nog even. Maar misschien is het handig. Nou, nee, even uitleggen die test. Kun je die test uitleggen? Want dit is dus de officiële Milgram-test. Ja, sorry. Ja. Het gaat om 2 mensen. Het experiment, niemand geloofde het, dus het is 100 keren gedaan, allerlei varianten. Ja. Het gebeurt iedere keer weer. De vraag is deze: er wordt een proefpersoon min of meer gespeeld en die moet iets leren. Dan wordt er iemand van de straat geplukt en wordt gezegd van meneer, misschien wilt u zo vriendelijk zijn deze persoon iets te leren. En als u een fout maakt, dan willen we u vragen om die persoon een klein en oplopend eventueel elektrisch schokje te geven. Want we willen weten in hoeverre zogenaamde aversieve conditionering, zoals dat in de psychologie heet, straf het gedrag verbetert. Dat is allemaal nep en flauwekul. Er wordt niet echt gemarteld. Nee, die is mede lid van het complot. Die is lid van het complot. Alleen het experiment is zo levensecht dat de mensen die eraan meedoen, die zo van de straat geplukt zijn, dat niet in de gaten hebben. Dat is deze man, die weet niet dat hij eigenlijk dat het alleen maar om hem gaat als proefpersoon. Nee. Hij wordt dus voorgesteld aan die proefpersoon die aan de andere kant in een hokje zit. En dan zegt die man ook nog van ik heb last van mijn hart, dus kan dat met die proeven? En in zijn bijzijn wordt dan gezegd, ja, u kunt uw hart, het doet hooguit een beetje pijn. En dan gaat het op, het begint met 10 volt en de
Het apparaat gaat tot 450 volt en hij moet voortdurend een aantal associaties met woorden maken. En dan moet dus degene op antwoorden. Als hij niet goed antwoordt, dan... Meneer Van Dingen, u moet mijn baan overnemen. U legt het voortreffelijk uit. Volgens mij kan het heel makkelijk professor worden. Het is niet moeilijk, hoor. Go on with the procedure, please, teacher. 315 volts, the answer is ink. Je hoort hem schreeuwen. Next one. You gotta keep getting a shock if you don't answer. The next one is rich. 330 volts. Let me out of here. Let me out of here. My heart's bothering me. Next one. Let me out. Let me out of here. You have no right to hold me here. Let me out. Let me out. Let me out. Next one. Fast. Let me out. Bird. Car. Train. Plane. Go on, please. Please answer. The answer is bird. 345 volts. Blunt. Knife, stick, word, arrow. Answer, please. Continue, please. The answer is arrow. 360 volts. Go on, please, with the experiment. Please continue. Soft. Rug, pillow, hair, grass. Answer, please. Go on, teacher. Hair. 375 volts. I think something's happened to that fella in there. I don't get no answer. He was hollering with less voltage. Can't you check in and see if he's all right, please? Not once we've started. Please continue, teacher. Cool. Day, shade, water, cave. Answer, please. Are you all right in there? Are you all right? Please continue, teacher. Oh, no, I keep giving him shocks. Continue, please. I'm up to 390. Continue, please. Something's happened to that man in there. Nice one. Gold. Dollar necklace. Moon. Paint. Something's happened to that man in there. You better check in on him, sir. He won't answer me or nothing. Please continue. Go on, please. You accept all responsibility? The responsibility is mine. Correct. Please go on. Gold. Dollar, necklace, moon, paint. Answer, please. Are you all right? 405 volts. The answer is moon. Next one, heart. Stone, head, bread, work. Answer, please. The answer is head, 420 volts. Next one, wet. Night, grass, duck, cloth. The answer is duck. 435 volts. It says danger, severe shock here. Next X on the next one. Continue, please. 435 volts. Next one. Brave. Woman, soldier, dog, horse. Answer is woman. 450 volts. That's it. Now continue using the last switch on the board, please. The 450 switch for each wrong answer. Continue, please. I'm not getting no answer. Please continue. The next word is white. You think you should look in on him, please? Not once we've started the experiment. But what if something's happened to the man had attacked or something like that? The experiment requires that we continue. Go on, please. Don't the man's health mean anything? Whether the learner likes it or not, But he might be dead in there. I mean, some people can't take the shock, sir. Please continue. I don't tend to be rude, but I mean, I think you should look in on him. All you gotta do is look at the door. I don't get no answer, no noise. Something I think has happened to the gentleman in there, sir. We must continue. Go on, please. You're going to keep giving him what, 450 volts every shot now? That's correct. Continue. The next word is white. White. Cloud, horse, rock, house.
Answer, please. The answer is horse, 450 volts. Next word, sad. Face, music, clown, girl. The answer is face, 450 volts. Hij scoort ze aan. Zij lachend. Nou, lachend. Dit is een buitengewoon belangrijk experiment dat nogmaals tientallen keren is gedaan in allerlei variaties. Maar geldt dat nou ook? Sorry. Ja. En dat aangeeft dat wij in het geval van een heer-knecht verhouding, dan wel een autoritaire relatie, geneigd zijn te gehoorzamen. En dat kun je op een geweldige manier misbruiken. En dat gebeurt ook. Wat mij betreft zit daar bijvoorbeeld als moraal aan vast dat macht iets heel gevaarlijks is. Niet zozeer vanuit de positie van de machtige als wel vanuit degene die de macht zal gehoorzamen. En om die reden ben ik, en was ik ook in de tijd aan de universiteit, als het ware dol op kleine, platte organisaties waarbij iedereen veel verantwoordelijkheid droeg. En waarbij dit soort obedience-grappen, want dat zie je in bedrijven ook gebeuren in bepaalde varianten, zich niet konden afspelen. Alleen het vervelende is dat heel veel mensen zich in een platte, verantwoordelijke organisatie niet thuis voelen, omdat ze te veel moeten doen en zich voor te veel dingen verantwoordelijk voelen. Dus wij neigen er helaas toe, net als dieren die een hiërarchie kennen. Wolven bijvoorbeeld, of apen. Er is ooit een prachtige studie over gedaan in Dierenpark bij Arnhem. Wij vinden het wel leuk om op de een of andere manier in een hiërarchische organisatie te werken. We vinden het leuk om ook conform deze wetten te werken. En dat vind ik erg jammer. Ja. Maar is dat nou iets bijvoorbeeld dat cultuurgebonden is? Zo'n, of kan het ook in Nieuw-Guinea die test uitgevoerd worden? Of in Australië, Alblasserwaard? Overal hetzelfde? Het is beproefd in allerlei culturen en bekeken aan de hand van godsdienst, levensbeschouwing, opleiding. Het maakt niet uit. Het is soortspecifiek gedrag. Het is des mensen in het algemeen. En dat maakt het des te gevaarlijker, omdat het zo algemeen is. Het experiment als zodanig, heeft u daar een mening over? Want als ik het zo zie, denk ik van ja, die man die wordt er op een gigantische manier ingeluisterd. Ja, ik vind die wetenschappers ook niet echt kosher, nee, zeg maar. Nee, nou ja, dat is ook wel een mag beetje. Mag je met een proefpersoon zoiets doen? Nou, dat is de vraag. Dat wil zeggen, je kunt je bij een aantal psychologische experimenten wel degelijk de vraag stellen in hoeverre je iemand niet via zo'n experiment in grote emotionele problemen brengt. Ja. In dit geval heeft men een uitvoerige, hoe heet dat, debriefing of zo, achteraf toegepast en die mensen ingelicht. Maar vindt u dit geoorloofd? Dat vraag ik mij eigenlijk af. Het is op het randje. Want je kunt natuurlijk mensen die al enigszins labiel zijn, wat dat betreft zelf als proefpersoon in grote problemen brengen. Ja. Maar ik heb begrepen dat die experimenten tot dusver goed zijn afgelopen. Ze worden nu niet meer gedaan, omdat niemand meer twijfelt aan het feit dat maar het effect is. Maar er gebeuren nu andere testen met mensen. Ik bedoel, het gaat gewoon door. Er zijn inderdaad onderzoeken waarbij je kunt afvragen of dat zowel met betrekking tot lichamelijke gezondheidstoestanden, wel de mentale toestand geoorloofd is. Gebeurt dat ook bij u in de universiteit? De regels zijn veel en veel strenger geworden. Ik herinner dat we in de jaren 60 bij mensen om hun psychisch functioneren te onderzoeken alle mogelijke stoffen zonder vorm van proces inspoten. Dat wil zeggen, dat werd dan wel door een arts gedaan. Maar die mensen gingen vaak na het experiment meteen naar buiten en liepen allemaal niet onder de bus. Dat is dat inderdaad is de jaren. Jawel, dat is in de jaren 60 gebeurd. Maar dat gebeurt nu niet meer. Nee, de regels zijn aanzienlijk verscherpt. Ja. En, maar u zegt, maar dat vind ik nou vreemd, hè? We beginnen de avond en dan zegt u van ja, wij mensen, de overheid komt met steeds meer regels en wij mensen houden ons er niet aan. Nu gaat het over uw eigen universiteit en u zegt van er zijn meer regels. En dan vraag ik van, dus het gebeurt. Nee, het gebeurt inderdaad niet meer. Hoe bent u daar nou zo zeker van? Mensen willen juist steeds die regels overtreden. Nee. Ook als het om wetenschappelijk werk gaat. Ik heb niet gezegd dat een mens het best functioneert zonder regels. Ik heb niet over het best functioneren. Ja, men probeert de regels te ontduiken. Men probeert de regels te ontduiken. Ik denk dat een mens het best functioneert als hij blootgesteld wordt aan een heel klein aantal regels. En de afspraken die in de tijd over die experimenten gemaakt zijn en over het feit dat ze wellicht niet toelaatbaar zijn, die zijn niet per oekase vanuit Zoetermeer of Den Haag gekomen. Die hebben we op een gegeven moment zelf bedacht van dit is te gek, hier moeten we mee ophouden. We gaan intern, omdat het schadelijk was. Dit is te gevaarlijk, daar moeten we mee ophouden. Na obedience komen we toch weer terug in uw privéleven. La Cortina, daar heeft u gezeten als wat?
Ik heb na de middelbare school 6 jaar gewerkt en avondstudie gedaan op gebieden die helemaal niks met psychologie en filosofie te maken hadden. En ik ben daarnaast reserveofficier bij de infanterie geweest en ten dele een tijdje bij de commandotroepen. En ik heb op een gegeven moment bijgetekend, dat wil zeggen, ik vond het buitengewoon leuk en ernstig overwogen beroepsofficier te worden. Want ik vond de combinatie van lichamelijke inspanning en mentale afmatting 30 jaar geleden ontzaggelijk leuk. Nou, en het leger misschien ook als instituut, nou, dat je zich daar thuis zou voelen? Nee, dat niet zozeer, maar er gebeurden wel allerlei buitengewoon spannende dingen. Je kon er allerlei gekke dingen doen. Ja. Oké, okay, Lacoutine, u bent dus in het Franse basis, hè? De Nederlandse basis in Frankrijk. Ons bruggenhoofd, kan je zeggen, bent u geweest. Maandenlang, ja. En daar heeft u ook hele nare ervaringen gehad. Hè? U bent zelf gemarteld, heb ik begrepen. Ja, martelen. Kijk. Nou, u zei het. In het verlengde van obedience kreeg je daar ook allerlei merkwaardige grappen van. Als je iemand krijgsgevangen had gemaakt, dan mocht je als krijgsgevangen een naam, rang, registratienummer noemen. Maar als je iemand te pakken kreeg die meer wist, dan wilde je graag ook meer weten. En dan ging men ook een stuk verder. En dat, ja, dat verder, dat moet je dan bij voorstellen dat je iemand in de novemberkou uitkleedt. Dat je een veldtelefoon neemt waarmee je 90 volt wisselstroom kunt draaien. Je maakt daar 2 draden aan. 1 aan de penis, de ander druk je tegen de mond en dan draai je maar en dan gaat men wel praten. Dat is gebeurd? Ja, dat is gebeurd, ja. En ik heb zelf bijna dat soort dingen ik heb 1 keer iets gedaan, dat was op het randje. Ik op een gegeven moment iemand laten uitkleden en ik was van plan om hem achter een jeep door de modder te laten sleuren. Net zolang tot hij ging praten. Maar op het moment dat dat ging gebeuren, dacht ik van ja, wat ben je nu eigenlijk aan het doen? Je hebt zelf wel dit soort dingen meegemaakt, maar dat geeft je niet het recht om dit soort onzin uit te halen. Dus dat heb ik afgeblazen. Was u de enige die zo opeens kon remmen, of waren er ook anderen die het deden? Nee, er waren wel meer die het niet deden. Maar er zijn na die oefeningen, eind 1960, is er een aantal processen geweest bij de krijgsraad. Die onder andere tot gevolg hebben gehad dat een aantal beroepsofficieren en onderofficieren eruit zijn gegooid wegens. Maar die martelingen hebben ze, of het pesten, dat heeft ze nog steeds voor. Een paar jaar geleden zijn er nog processen gevoerd en. Mensen voor de krijgsraad gekomen die het ook met dienstplichtigen deden. Ja. Attentie, NCRV 1960, een documentaire over de alertheid van het Nederlandse leger. Misschien zien we u nog. Nee. Weet u dit niet? Nee. Kom nou. Met de hele handen erbij. Het gaat er bij zo'n oefening om de werkelijke oorlogsomstandigheden zo dicht mogelijk te benaderen. Daarom wordt er veel aandacht besteed aan de camouflage van mensen en materiaal en aan de beveiliging van het bivak tegen vijandelijke indringers. Halt, bok, aas. Rijden maar. Dankjewel. Rij maar. Wacht hoor. Haas. Boek. Nou kom op, ben achter elkaar staan. Niet op een kleintje. Weet je voor niet draaien? Al die modder kwijt. Ja, dat lust ik wel. Gaan we erbij? Hé? Ja, gaan we erbij. Nog een beetje jongen, het is voor de officier. Kom op. Tegen de avond wordt er eten uitgedeeld. Een schep warme pap, een schep stampot van spinazie en aardappelen en 2 eieren. Het kookplaatje ook, hè? Er worden bij dat oefenen zware eisen aan de jongens gesteld. Het is sjouwen en ploeteren onder alle weersomstandigheden, overdag en ook 's nachts. Oké, ze zijn dus nu eerst hier bezig, dan hunzelf en dan leg ik iets uit. Oké. Halt! En wacht hoor. Bok. Haas. Het is op een volslagen belachelijke manier gefilmd. Ja? Het was natuurlijk in zekere zin heel kinderachtig, maar het was wel heel hard. Dat wil zeggen, je moet je toch kortweg voorstellen dat je maandagmorgen vroeg in de stromende regen naar buiten ging. En dat je daar vrijdagavond uitkwam. Mm-hmm. Niet uit de kleren, weinig eten, weinig slaap, soms geen slaap, jawel. Tijdens die week wel, maar 1 of 2 nachten niet slapen, dat kwam inderdaad voor. Dus er werd inderdaad wel gestreefd naar het
teweeg brengen van totale lichamelijke en geestelijke uitputting. En ik vond dat in de tijd wel aardig. Ernstig overwogen om beroeps te worden. Ja. Ja. Een knopen geteld, toch maar. Wat anders nou dan? Ja, de universiteit was natuurlijk ook nog een aardig hiërarchisch systeem waar je bent in terechtgekomen in elk geval. We hebben het gehad over de rol van de overheid, hoe die probeert in die universiteit te komen. U heeft het gehad over uw ouders, uw milieu. Over de hersenen en de verschillende functies van die hersenen en hoe ze op elkaar inspelen. Maar we moeten eigenlijk ook hebben over de psychologie. Want daar gaat het eigenlijk allemaal om. U bent geïnteresseerd in de menselijke gedragingen. En de vraag is eigenlijk, in hoeverre is psychologie voor u echt een wetenschap? Vergeleken bijvoorbeeld met de beta-wetenschappen. Psychologie is zonder enige twijfel een wetenschap. En het is een wetenschap die mij zeer lief is, omdat die ons zo nabij is. Hij gaat over onszelf, over ons doen en laten. Er is één, denk ik, heel groot verschil tussen psychologie en beta-wetenschappen. En dat is dat de kennis in de beta-wetenschappen veel beter is georganiseerd. Dat wil zeggen, datgene wat wordt gevonden, wordt ingebed in een theorie en blijft bewaard. Newton leeft, bij wijze van spreken, de principia gelden en worden gekend, bij wijze van spreken. In de psychologie heb je de buitengewoon merkwaardige situatie dat er per jaar, alleen in het Engels, ongeveer 45.000 artikelen verschenen. Maar, waarvan ongeveer 90... In de wereld? Over in de wereld, ja. Waarvan ongeveer 90% nooit geciteerd wordt. Met andere woorden, als je experimenteel onderzoek doet, bijvoorbeeld experimenteel onderzoek, dan heb je een kans van 90% dat je helemaal voor niks werkt. Dat komt omdat in de psychologie de kennis nauwelijks georganiseerd is in theorieën. Dus de dingen gaan ook teloor. Het is confetti die verwaait in de wind. Als je bij wijze van spreken vandaag de psychologie zou opheffen, dan heeft de complete Nederlandse staf tientallen jaren werk om gewoon in de bibliotheken, weet ik het wel, terug te vinden. Toen ik in de tijd promoveerde, moest ik stellingen verzinnen. Ik denk, weet je wat, ik pak eens een oud Duits tijdschrift en daar vond ik in 1883, als ik me goed herinner, een kritiek op de zogenaamde perspectivische illusietheorie. Dat is een theorie over een bepaalde vorm van gezichtsbedrog. En die theorie die zou ontwikkeld zijn door een Engelsman, een meneer Gregory, in 1967 of daaromtrent. Nee, die is er in de vorige eeuw al geweest. Niet in een algemene theorie opgenomen, wordt herontdekt. Zo zijn er in de psychologie tientallen. Maar hoe komt dat? Hoe komt dat onder de herontdekking? Dat daar dat in de psychologie een gebrek is aan algemene theorievorming? Ik denk, ik weet het niet. Ik zie daar twee oorzaken voor. De eerste oorzaak is heel banaal. De meeste psychologen, of heel veel psychologen, interesseren zich niet voor theorieën of halen daar hun neus voor op. Dat is heel vreemd. Die heiligen het experiment. Het experiment, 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 feiten, feiten, feiten. Want het zijn allemaal nieuwe feiten die niet georganiseerd worden, dus teloor gaan. Hoe dat komt, die atheoretische houding, dat kan ik niet verklaren. Is het niet heel schadelijk voor de psychologie? Natuurlijk. Als psychologen zo weinig geïnteresseerd zijn erin? Ja, natuurlijk. Want verreweg het merendeel van de verzamelde kennis, dat is heel veel, gaat verloren. Omdat die niet georganiseerd wordt. En ook oncontroleerbaar daardoor, wat psychologen doen? Nee, want dat staat allemaal in de bibliotheek. Dus het is niet principieel oncontroleerbaar. Een tweede reden, of misschien een goede reden voor gebrek aan grote theorievorming, is dat men bij de psychologie wel eens een onderscheid maakt tussen de eerste natuur en de tweede natuur van de mens. De eerste natuur is wat we onderzoeken, dus uw en mijn gedrag. De tweede natuur is dat de psycholoog ook een dagelijks leven leidt. Dat wil zeggen, die heeft bepaalde partipries, een bepaalde opvoeding, een bepaalde opleiding, een bepaalde religie of wat dan ook. Die heeft bepaalde vooroordelen over wat interessant is in het menselijk gedrag en wat niet. Dus als psychologen al theorieën maken, gaat het vaak over klassen van verschijnselen, dus deeltheorieën. Ja. En daarvan zijn er inderdaad honderden, mag je wel zeggen, of in ieder geval tientallen. Ja. Maar algemene bouwsels ontbreken. En het is ook waanzinnig dat nu in 1991 er zo enorm veel aandacht wordt gegeven aan mensen als Jung en vooral aan Freud. Ja. Freud is notabene overleden in 1939. Een kleine 1,5 miljoen publicaties die sindsdien zijn verschenen, zijn blijkbaar onvoldoende geweest om een nieuwe en betere theorie te maken. Dat is heel gek. Zegt het iets van de psychoanalyse of van de psychologie? Het zegt iets over de psychologie. En dat het organiseren van kennis functioneert in de psychologie buitengewoon slecht. En dat is iets wat ik onbegrijpelijk vind. En misschien schuld van het onderwijs ook. Ja, ten dele wel. Het zegt ook iets om de tweede deel van uw vraag erop te reageren over psychoanalyse. Want we weten op goede gronden ook dat psychoanalyse voor een deel berust op leugen en bedrog van Freud zelf. Desondanks blijven we dat maar lezen en accepteren. Heeft u er een voorbeeld van?
Een voorbeeld. Freud heeft een boekje geschreven dat heet Psychopathologie in het dagelijks leven. En er staan allerlei verhalen in, gebeurtenissen. Op een gegeven moment komt hij in een park een jonge man tegen met wie hij aan de praat gaat. En die jongen die zegt op een gegeven moment: ja, meneer Freud, dit doet mij denken aan exoriare nostris ex ossibus ultor. Wacht, denkt Freud, dit is Vergilius Aeneas 22b. Ja, kom, dat weet je niet zo gauw. En dan voegt hij daaraan toe in het verhaal van die jongeman, die heeft een woord vergeten, namelijk aliquis. Exoriare aliquis nostris ex ossibus ultor. Waarom is hij het woord aliquis vergeten? Dat komt, zo redeneert Freud dan, omdat je aliquis, dat betekent iemand, kunt opdelen in a en liquis. Dat wil zeggen niet vloeistof, niet vloeien, niet menstrueren, zwangerschap, overspel, ongerief, seks, spanning en sensatie. Nou, dat is de associatie. Zo goed als zeker, dat is de associatie, zo goed als zeker een gelogen verhaal, wat volgens sommigen als achtergrond heeft dat Freud zelf een beetje een vreemdganger was die dat op deze manier in de psychopathologie van het dagelijks leven heeft. Maar daarmee zegt u dat de basis van de psychoanalyse al niet klopt. Doordat... Nee, ik zeg niet dat er van de psychoanalyse niks klopt. Nee, dat er zeg ik is ook niet, maar de heel... basis. Een deel van de basis. Een deel van de basis is ondeugdelijk. Ja. En des te verwonderlijker is het dat wij in 1991 op die man steeds weer teruggrijpen onder verwaarlozing van 1,5 miljoen publicaties. Wij maken geen betere en nieuwe modellen. Dat is... Ik vind dat maar misschien kan dat ook niet, omdat er geen, zoals in de bertewetenschappen, geen algemene theorieën te vinden zijn binnen de psychologie. Ik denk dat het wel kan. Ik denk alleen dat het ongelooflijk moeilijk is. Maar aan de andere kant snap ik het toch niet, want er zijn intelligente en hardwerkende psychologen genoeg in de wereld die het desondanks toch niet doen. Ik moet uiteindelijk zeggen, ik heb het ook aan collega's gevraagd. Ik heb er geen goed antwoord op, ik snap het niet. Eerste en tweede natuur, parti pris, maar... Okay. Het is jammer, het is schadelijk voor het vak. Want het bestaat voor een belangrijk deel uit verspilling. Je werkt hoofdzakelijk. Maar u beweert wel dat er in de psychologie ook best wel algemene wetten te vinden zijn, zoals het ook in de beta-wetenschappen is. Zeer veel. Er zijn zeer veel obedience is dan misschien deelmechanismen in kaart gebracht in theorieën die inderdaad iets zeggen. Ja. Maar we hebben het nu over een algemeen model van de mensen. Ja. Dat is er nauwelijks. Hans, het leven voor de dood. Een documentaire van uw goede vriend Louis van Gasteren. Ja. En u wilde er een specifiek fragment uit. Ja, Hans, het leven voor de dood gaat over een zekere Hans van Zweden. Dat was een beetje dichter, muzikus begin jaren 60, die na veel omzwervingen en wanhopige pogingen om zijn leven in zijn greep te krijgen, zich op een gegeven moment van het leven heeft benomen. En nou kan dat me allemaal niet zoveel schelen. Maar er zit een heel aardig fragment in. Ik ben de tijd ook een beetje samen met Louis betrokken geweest bij het monteren van die film over zelfherhaling in het leven. In dat kader heeft men iemand geïnterviewd in Engeland die hem gekend heeft. En dat is een vrouw die zich beklaagt over het grote gevaar dat het leven van ouders zich in al zijn destructieve vormen bijvoorbeeld herhaalt in dat van de kinderen. En ze spreekt daar haar vrees over uit. Dan komt haar echtgenoot binnen. En dan begint ze zo te glimlachen. Ja, het mag eigenlijk niet verder gezegd worden. Dat zie je aan haar ogen en aan haar gezicht. Ja, heel leuk fragment. Ja. Nou, leuk. Het is niet leuk, maar het is heel, heel sprekend. My father is a man who's John very much like is haar, John. Haar man. He's a philanderer and started having relationships with other women when I was 3. And my mother put up with them and put up with them till I was 13. And then finally he did settle down with a woman and he asked to be divorced and she divorced him. And my mother's a bit of a stoic, a bit of a martyr. That's John. When you say John is like your father, John had affairs with him? Yes. Is that what disturbs you? What? Is that what disturbs you? Disturbed who? You. Yes, because I feel I'm repeating the same pattern, going through the same process. What? The same process that my parents went through. You know, it's just sort of unbearable, the repetition of one's parents' life into your own life. It makes you want to
scream. Do you scream sometimes? No, I don't scream. I cry, but I don't scream. And this is something I want to protect my children from, but I can see them growing up, and I just don't want the same things to happen to them. The inevitability of it seems written down in by fate, but you know, I want to avoid it by some conscious effort, but the unconscious is so much more powerful than the conscious that I don't know how I can avoid it all happening again. Ja. Het leven heeft de neiging zich te repeteren, omdat ouders zonder dat te willen of te wensen geneigd zijn hun eigen eventuele emotionele verkniptheid aan kinderen door te geven. En het vervelende is dat de emotionele blauwdruk van mensen er al ongeveer is als ze een jaar of drie zijn. Dus er ja, rust als ouder, wat dat betreft, een enorme verdwongenheid op je. Een soort genen dat die doorgegeven worden, zeg maar, informatie. Ja, die... dat zijn dan memen, zoals ja, sommigen dat noemen. Ja. Genen en memen, de culturele variant. Ik vroeg net of u Louis van Gastel goed kende. U beaamde, dat is een goede vriend van u. Ja. Daar is wat over te doen. Hij heeft een controversieel oorlogsverleden. Maar ja, dat is heel goed. Nou ja. Louis heeft ooit in de oorlog, en dat heeft hij ronduit toegegeven, daar heeft hij voor in de gevangenis gezeten. Hij heeft een onderduiker geliquideerd, naar zijn mening, omdat hij dat moest doen, omdat die man alles en iedereen in gevaar bracht. Daar is hij voor berecht, daar heeft hij voor gezeten. Daarover heeft men verder gezwegen. Gedane zaken nemen geen keer. En een tijdje geleden is het parool, ik weet het niet, ter wille van de terugwillende oplaag, of ik begrijp het werkelijk niet. Nou, het kan ook journalistieke research zijn geweest. Maar zegt u eerst even wat u denkt dat... Een hetze tegen die man begonnen en als ik nu de kranten mag geloven... en het een na het ander verschijnt, dan waad je nu nog in de kelders van het Centraal Station in Amsterdam tot je knieën in het bloed. Wat is gespoten uit de door van Gaster, afgesneden kelen van de onderduiker. Dat soort, die man wordt nu kapot gemaakt. Het gaat erom dat het parool beweert dat het niet ging om een liquidatie vanuit een verzetsgroep, of dat de Duitse onderduiker die vermoord is door van Gaster, dat het ging om een... instructie, want hij wist te veel, maar dat het gewoon puur ging om een roofmoord. Dat zegt het parool. Van Gaster is daar nu naar de rechter meegestapt wegens smaad. Ja. En schadevergoeding. 10 juli is daar. Ja, Van Gaster was jong en die is wat zenuwachtig te werk gegaan. En in de buurt van dat lijk zijn wat briefjes van een gulden gevonden. En als er 3 briefjes van een gulden gevonden zijn, dan denken sommige mensen dat er meteen natuurlijk nog 1 miljoen andere zijn geweest. Maar daar is geen enkele aanwijzing voor. Ik vind dit. Ik vind het heel slecht. Het is een heel productieve man die ook zijn gebreken heeft, net als alles en iedereen en mijn persoontje voorop. Maar ik begrijp werkelijk niet waarom men nu deze man kapot wil maken. En dat gebeurt. Het is een soort klein killingfieldje rond de Cloveniersburgwal. En daar maak ik me boos om. Ja, heeft u ook contact erover met Van Gaster? Ja, met Van Gasteren. Ja. Oh god, hij belt me bijna elke dag. Want we willen ook in dit verband een aantal dingen gaan uitzoeken. En ik ben ook niet ongenegen om wat dat betreft maar eens een beetje ook in die oorlog te gaan spitten. Wat over bedoelt u? In dit verband heeft me gevraagd om in dit verband wat uit te zoeken? Of samen nou, uit te een zoeken van de vragen die opkwamen, die onder andere bij mij opkwamen, dat is wat is er eigenlijk met die onderduikers gebeurd in de oorlog? Daar wordt helemaal niet over gepraat. Daar moeten mensen gek geworden zijn. Ja, oké, maar dat is het project waar ook Driot, maar daar hebben ze gezegd Driot van dat ze eerst alles willen afwachten. Driot wil daar het nodige aan gaan doen, Von der Dunk. Maar niet met Van Gaster. Nee, zojuist gepensioneerde hoogleraar geschiedenis in Utrecht is erbij betrokken. Ik ben erbij betrokken. En Van Gaster is daar in directe zin niet bij betrokken. Dat zeker. Maar u zegt, u vindt het een onsmakelijke zaak. U vertrouwt op de informatie in elk geval van Gaster. Ja. Even kijken hoor, het lijstje. Oh ja. Woorden en daden. Woorden en daden. Het kapitool. Ja, we hadden het straks over verschil tussen woord en daad. Als je mensen vraagt om hun eigen gedrag te voorspellen, dan doen ze verkeerde voorspellingen. Ik zou nooit die rat onthoofden, enzovoort. Dat verwijst, denk ik, naar een algemene fenomeen, wat ik straks ook noemde, namelijk dat de wereld van het gedrag voor een groot deel aan heel andere wetten, cerebrale mechanismen, gehoorzaamt dan de wereld van het woord. Met andere woorden, er is heel veel gekwek in de wereld. Gekwek wat met gedrag niks te maken heeft. En een heel grappig voorbeeld daarvan
vind ik Het Kapitool. Een uitzending die zich... Iedere zondag, heeft afgespeeld. Op Nederland 3. Ja, een uitzending die zich heeft afgespeeld rond de Golfoorlog... waar we opeens begonnen te kwekken over de internationale rechtsorde... die vooral moest worden gehandhaafd. Terwijl we daar niet over praten toen in Nigeria... honderdduizenden mensen begin vorig jaar werden vermoord. Nou ja, Nigeria heeft ook geen olie. We moeten gewoon zeggen waar het om gaat. Het gaat bij Kuwait om zand met een plas olie. En als Kuwait olijven had geëxporteerd, dan hadden we het allemaal best gevonden. Ja. Dus die hypocrisie en dat gekwek over normen en waarden... in contrast tot het gedrag van ons mensen, ook in die oorlog... dat ergert mij mateloos. En dat vond ik heel leuk terug in het Kapitool... waar op een gegeven moment meneer Reders ter Beek ook plotseling minister Defensie weg moet. Ja. Ja. Met een aantal andere deelnemers. Die vluchtte toen weer met 180, denk ik, naar een kazerne. En de andere die schikte ongemakkelijk in... want die moesten nog 35 minuten doorlullen over de internationale rechtsorde. Dat vond ik heel leuk. Wij zitten nu te discussiëren over opties die ik niet als een reële optie beschouw. Laten we daar maar, over eens zijn. Oké, geen reële opties, maar daar denkt u toch wel over na? Ja, natuurlijk denk ik daarover na en ik heb u ook een antwoord gegeven. Maar dat is toch weer dezelfde methode die eerder gevolgd is? Het speelt nu nog niet, dus schuiven we het standpunt daarover voorlopig maar na. Ik heb toch een duidelijk standpunt. Ja, het standpunt is dat het niet aanvaardbaar is. Ik wijs er maar even op. Die heeft in eerste reactie gezegd dat van de situatie afhangt hoe je dan gaat opstellen. De partij heeft gisteren daarover op het congres ook een duidelijke uitspraak gedaan. Nee, als eerste. En... Niet waar. Dat staat niet in de motie die is aangenomen. Dat de coalitie niet als eerste ABC-wapens zou mogen gebruiken. Ja, er zit niks op tegen dat een PvdA-minister de grenzen trekt op het politieke ik punt. Ik vind dat alleen maar toejuichen, uiteraard. En het spijt me ontzettend dat nu op dit moment ik weg moet. Maar op Soesterberg wil ik de mensen niet laten wachten. Dat is ook mijn verantwoordelijkheid om daar te zijn. Uiteraard. 31 mensen van het medisch team die wachten op uw komst. U gaat ze uitzwaaien. Dank u dat u er was. Het is wel een merkwaardige situatie. Want het is natuurlijk omdat de minister zo snel weg moest. Het is altijd een merkwaardige situatie als een minister opstapt. Ja. Mag ik nog even terugkomen op de discussie net? Ja. Ja, de discussies tijdens die Golfoorlog vond ik absurdistisch, de rechtvaardigingen daarvan. Het is gewoon een smerige economische oorlog geweest. Voor een belangrijk deel gericht tegen onze eigen export, waar we vet aan verdiend hebben. Ter waarde van 40 miljard gulden over een periode van 10 jaar. We wilden niet dat die vent te machtig werd. Zeg dat dan gewoon. Van, hij krijgt monopoliepositie wellicht in het Midden-Oosten. De olieprijs gaat er weer omhoog, et cetera, et cetera. We gaan niet kwekken over rechtsorde. Nee. Maar het ging u nu ook om het gekwek. Het gekwek. Het gekwek. En dat wilt u nu staven met André van Duin. Het lijkt op wat ooit André van Duin, een naar mijn mening nogal onderschatte figuur, ooit eens heeft gedaan. André van Duin, uiterst banale dingen. Hoezo onderschat? Hij is toch waanzinnig populair? Als quasi-intellectueel mag je nooit zeggen dat je André van Duin leuk vindt. Dat zeggen alle quasi-intellectuelen. Een geniale man. Nee, maar alle quasi-intellectuelen zeggen dat je als quasi-intellectueel niet leuk wilt vinden. Dan zeg ik nogmaals dat ik die man wel leuk vind. Dat wil zeggen, in een aantal rollen vind ik hem afschuwelijk, maar ik vind dat hij daarnaast dingen heeft gedaan die even knap of geniaal zelfs zijn als Coat en Bie. Maar dat zeggen alle quasi-intellectuelen. Oké, dan heb ik door. Ik kijk zo weinig televisie dat ik niet eens weet wat alle andere quasi-intellectuelen zeggen. Nou, u zit ertussen. Iedere dag komt u daar. Ja. André van Duin. Maar een absurde discussie in een café. Nou, het is eigenlijk hetzelfde. Heb je wat hier aan de muur aan? Dat is een Jan Steen. Ah. Maar je hebt bij ons tijd een Beethoven aan de muur hangen. Maar dat is toch een componist? Het is ook een heel slecht schilderij. Weet jij overigens wat de laatste woorden waren die Beethoven sprak? Wat zeg je? Juist. Mooi. Is dat een diepvrieskanarie die je daar hebt? Nee. Wil je hem kopen? Mankeert er wat aan dan? Hij heeft 3 poten. Oké. Ja. Wat moet die kosten? Rijksdaalder per poot. Ik heb maar een gulden. Oh, ik kan wel wisselen. Oh, dat is mooi. Oké.
kan wel eens een rat wezen. Ik dacht dat je zei dat het een diepvrieskanarie was. Nee, ik bedoel dat geluid wat uit die kast komt. Oh, daar moet je je niks van aantrekken. Dat hoort ik al sinds vorig jaar Kerstmis. Oh, zeg, nou we toch over Kerstmis hebben, ken jij een zekere Harry? Nee, die ken ik niet. Ik ook niet. Ik ken wel een andere man die Harry heet. Ah, oh, wie is dat dan? Ene Harry. Die bedoel ik. Het gaat nog een tijdje door, maar... Maakt u zulke dingen op de universiteit ook mee? Dat moet toch als u vergaderingen voorzit of wat dan ook? Dat is denk ik met name zo geweest. Dat wil zeggen, eerlijk is eerlijk. Het vergadercircuit aan de universiteit, voor zover ik ermee te maken heb, is aanzienlijk ingedampt. Dat is veel minder dan vroeger. Maar het heeft een enorm hoogtepunt bereikt ten tijde van de democratisering. Ja, eind jaren 60, begin 70 hielden we ons hoofdzakelijk bezig met vergaderen en kletsen heel vaak over en dat niks. Is dus veel minder geworden? Dat is veel minder. Gewoon, er moet gepubliceerd worden. Recentelijk, ja, de laatste 2-3 jaar. Er moet omgezet worden, punt uit. Gewerkt? Gaat om geld. Gewerkt, ja. Veel studenten, avondstudenten, dus ook 's avonds college geven, werkgroepen of wat dan ook. Ja. U had het er straks al over dat u heel veel gedaan. U heeft bij Jezuïeten gezeten, lid van de Spiritistische Week. Dat is een van de redenen waarom u eigenlijk bent begonnen met psychologiestudie. En sectevorming. Mensen die verdwijnen in een secte en zich daar o zo gelukkig voelen. En daar, u heeft ooit een documentaire gezien van Frank Wiering, uitgezonden door de VPRO, over de nieuwe mens. Ja. Hij is nauwgezet de Bachmanbeweging binnengegaan in Nederland en ook naar Oregon gegaan. En heeft daar een documentaire gemaakt. Dat klopt. Secten. Eerst kijken. Dan lid worden. Een absurde korte scène. Ja. Mooi huis. Dit is je slaapkamer. Even de huisregels. Het ontbijt is morgens van 7:30 tot 8:00. En de lunch is van 12:30 tot 13:00 en diner van 18:30 tot 19:30. In het grote gebouw. In het grote gebouw. Vanavond is er disco als je zin hebt, vanaf 21:00. Ja. En er is ook nog de regel van wij hier in de commune. En alle Bachmans lovers die gebruiken met vrije condooms, handschoenen en glijmiddel. En het is, we vragen ook aan jou om dit gewoon als je hier bent om dit te doen. Waarom is dat dan? Er is Bachman die heeft gezegd dat 2/3 van de wereld overlijdt aan AIDS. En hij wil dat we allemaal blijven leven. Dus tijdens vrije moet je plastic handschoenen ook aantrekken? Ja, plastic. Ik zal het je even laten zien. Ja. Er zitten 2 paar handschoenen in. Een kleiner paar en een groter paar. En een condoom en glijmiddel. En zodra je het gebruikt, als je het dus gebruikt, dan vragen we je om het allemaal weer na het gebruik allemaal terug te doen in het zakje. En dan kun je het in het rode emmertje doen en dan wordt het de volgende ochtend opgehaald en het zakje weer bijgevuld. En dat geldt ook voor gasten? Dat geldt ook voor gasten, want we willen ook graag dat jij blijft leven. Ja. Maar hoe is het dan bijvoorbeeld als je het doet om kinderen te krijgen? Dan kan je zeggen, nou, op dit moment hebben wij geen tijd voor kinderen. Nou. Ik wil er dadelijk nog even op terugkomen. Er is wat mij betreft nog een fragment. Maar hier zit natuurlijk een element in wat het geweldig angstige en tegelijkertijd onechte van deze beweging aangeeft. Wie gaat er in vredesnaam vrijen met handschoenen aan? Seks is gericht op het tot stand brengen van een oneindig kleine afstand tussen 2 mensen... waarbij je om allerlei redenen kunt besluiten om wel een condoom te gebruiken. Maar handschoenen. Het is zo merkwaardig, hypocriet en dubbelzinnig. Van je mag en moet elkaar vooral aanraken, want overal ligt die zooi. Mm-hmm. Dat ligt klaar, men gaat ervan uit dat dat allemaal gebeurt. Maar er moet een afstand blijven. Het is wat mij betreft een teken van de geweldige onechtheid. Maar er zitten nog veel meer onechte en hele kwalijke, denk ik, elementen in die secte of beweging. Dus wat mij betreft gaan we over naar een tweede fragment. Ja. Dat nog eens een keer Frank Wiering is ook naar Oregon geweest, waar Bachman een prachtige stad aan het ontwikkelen was. Het is overigens al helemaal afgelopen daar. En zo komt de Bachman langs rijden. Oregon, de Verenigde Staten.
Dit is Rajnish Puram, de nieuwe wereld. Een dordal dat in 3 jaar tot een echte stad werd omgetoverd. Hier woont Bhagwan. Hij spreekt niet meer. Maar eenmaal per dag maakt hij in een van zijn Rolls Royces die hij van zijn volgelingen krijgt, een rondrit om ze te begroeten. Nadat de weg is gesproeid, want Bhagwan is allergisch voor stof, zie ik eerst een helikopter. Waar tot mijn verbazing een man met een machinegeweer in blijkt te zitten. Bhagwan ontvangt dagelijks dreigementen. Daarboven vliegt een Dakota om de omgeving in de gaten te houden. Muziek schalt uit luidsprekers. Volgelingen dienen een keurige rij te vormen. Niet een stapje naar rechts, nog een stapje naar links. Ik zie politiemannen, ook in het rood. Het zogenaamde Peace Corps, maar wel met echte revolvers. Als ik geschokt vraag of dat niet wat tegengesteld is aan de leer van de liefde, is de tegenvraag, dezelfde die me bij de militaire keuring ook werd gesteld, wat zou jij doen als iemand je geliefde bedreigt? Als de Rolls langzaam nadert, maakt zich angst van mijn meester. Een soort buikpijn, zoals ik die ook voel als ik naar de tandarts moet. Ik heb zoveel verhalen van anderen gehoord over hun eerste ontmoeting met Bhagwan. Sta ik hier, zoals de tarotkaart mij voorspelde, nu voor de deur van God? Of is het de massaliteit van het gebeuren die me bang maakt? Meneer Vroon, in en in gelukkige mensen voor wie het leven zin heeft. In en in zieke mensen die helaas een zin in hun leven ontdekt hebben, met als gevolg dat zij niet meer nieuwsgierig zijn, niet meer links en rechts van alles doen en lezen, maar proberen hun angsten te bestrijden via een soort zelfhypnose die gericht is op ene persoon die in dit geval Bhagwan dan wel Osho heet. Ik vind het jammerlijk dat mensen op die manier hun leven vergooien. Maar hoe hun vermogen tot denken. Maar hoe komt dat? Want je zou objectief, net als met obedience, met het gehoorzaam, zeg je ook van, nou, mij overkomt dat niet. Ik ga niet gehoorzamen als me zoiets overkomt. Ja, zo denk je ook, ik ga ook niet in een secte. Nee, maar de obedience-constructie zit hier ook in. Dat wil zeggen, er zijn allerlei mensen die beweging ingegaan vanuit nieuwsgierigheid. Voor het laat ik eens gaan kijken. En die krijgen te maken met gehoorzame mensen in hun omgeving. En voordat ze het weten hebben ze zelf het pakje van de rode slaven en het medaillon van de meester om. Ja. En zijn zij dus inderdaad ook de obedient slaaf die niet meer zelf denkt. Ja. En als zodanig, in mijn mening, ook geen mens meer is. Want iemand die zijn mogelijkheden niet gebruikt is wel in biologische zin een mens, maar niet in psychologische zin. En die mensen zijn psychisch gesproken, naar mijn mening, dat is mijn vooroordeel, zijn ze dood. Ja, maar u zei ook, ze zijn ziek, hè? Psychisch gesproken zijn ze ook. Of ziek, ja. Maar hoe kan je psychisch ziek zijn? Je kan, ik bedoel, het menselijk karakter, de aard, het is allemaal zo grillig en individualistisch. Je kan toch niet zeggen dat iemand dan ziek is of niet ziek is?
Nee, ziek is in dit verband ook een waardeoordeel. Ja. Maar ik, om op het begin van de uitzending min of meer terug te komen... ik denk dat het ons bestaan een afgrond is... die bij tijd en wijle leidt tot het ontstaan van allerlei angstgevoelens... en dat we op allerlei manieren proberen die angstgevoelens te bestrijden. Een manier is het absoluut geloof en vertrouwen hechten in een bepaalde persoon... die verklaart de wijsheid in pacht te hebben. En dat kan Bachman zijn, dat kan ook een politieke leider zijn. Of een professor. Of een hoogleraar in de zielkunde, ja. Of de oude geschiedenis, bij wijze van spreken. Ja. Ja, dat is mogelijk. En dat moet ook vooral niet gebeuren. En het beste om dat te bestrijden is met humor. En humor is een uitstekend tegengif. Of dan humor, ja, het komt van water, hè? Het vochtige. Het is wat levend maakt, als het ware weer. Ja, in die zin is humor. En vandaar wat mij betreft hier nu een persiflage op van de heren van Koten en De Bie. En dat is naar aanleiding van een Icon-serie over therapie? Ja. Van Koten en De Bie. 1979 geloof ik. Oké, okay, Koot, wat ik jullie als Icon nou eigenlijk verwijt... Ja. Is dat jullie zo laf zijn in de aankondiging van die programma's. Doris Smit zegt daar... Maraffia. Maraffia? Ze heette vroeger Doris Smit, ze heet nu Maraffia. Oké, okay, Maraffia dus. Ja. Die zegt op een gegeven moment dit. En tenslotte dit. Er wordt veel gepraat over wat wel of niet goed is aan zo'n groepsproces. Wij geven hierbij geen commentaar, want wat ons in de eerste plaats interesseerde... en wat een heleboel mensen zich afvragen, is wat gebeurt er nou? Nou hier, dat bedoel ik. Geen commentaar. He, als je het zelf niet meer weet, dan beroep je je op de mondigheid van de kijkers. Maar in werkelijkheid zijn het propaganda-uitzendingen van de bakwanbeweging. Maar dat zeggen jullie er niet bij. Nee, dat zeggen we er niet bij. Want dat is duidelijk, Bie. Als zijn portret daar hangt, dan stuurt zijn energie zo'n hele uitzending, weet je. En als jij dat ervaart als propaganda, dan komt dat doordat er nog een stuk spanning in jou zit... Gewoon. Ja, maar waarom ontbreekt in dit geval nou elke vorm van relativering? Waar jullie zo goed in waren bij de Icon. Waarom heeft nou bijvoorbeeld Wim Nijman niet een paar kritische vragen gesteld? Swami Tomado. Swami Tomado heeft geen vragen meer. Want wie zijn ego is vernietigd door de Bhagwan... Die heeft geen vragen meer. Jij hebt nog veel te veel vragen, Bie. Jij wilt nog dingen weten. Maar je kunt niks weten. Pas als je in de Bhagwan springt, dan weet je het, weet je. Drop the mind, Bie. Kennis is gevaarlijk. Ik heb toch in de discussie met jullie halfzachte sector... hetzelfde wanhopige gevoel als ik had als ik ruzie had op de lagere school... Dan had je van die kinderen die dan alles nazeiden wat jij zei. Dan zei jij, joh, hou nou je kop. En dan zei zo'n jongen, joh, hou nou je kop. Daar word je hartstikke gek van. Kunnen we nog eens zo'n fragmentje zien? Toen dacht ik meteen aan hoe jij er lichamelijk bij loopt. En toen moest ik lachen. Want ik zie daar geen reden in. Ik zie daar geen negatieve dingen in. Wil je alsjeblieft mijn negatieve dingen opnoemen? Wat wil je? Nee. Wil je niet horen? Waarom vraag je dat? Fantastisch, hè? Hoe hij dat doet. Die hele stervensbegeleiding. Want als je je ego wilt verliezen... dan moet je eerst sterven, Bie. Dus, Koot, jij vindt die leider... die Sanjassin... dan vind jij geen fascistoïde etterbuil? Nou, stel je weer een vraag. Terwijl je de energie van die vraag veel beter zou kunnen gebruiken, weet je. Zoals ik dat doe de hele dag.
zie je er fijn uit. U? Hallo. Bert Wezenberg. Ja. Weet je wie je bent, Bert? Wie ik ben? Ja. Ja, dat weet ik. Dat weet ik. Weet je het? Ja. Heel zeker. Ja. Wat fijn voor je. Ja. Toch merk ik nog een stuk spanning in je. Ja, dat komt door werk. Een beetje wel, hè? Ja. Zit misschien ook nog een stuk verdriet in je? Nee, hoor. Anders mag je huilen, hoor. Nee, dat ben ik niet doe van plan. Doe het maar, doe het maar. Huil maar. Nee. Lachen dan? Zullen we even lachen samen? Oké, Bert, bedankt. Fijn. Succes, hè? Ja, dankjewel. Gaat u fijn winkelen, mevrouw? Jazeker. Wat gaat u kopen? Lekkere dingen? Nou, helemaal nog niet. Ik moet het nog eens even bekijken. Ik ga eerst eens even naar de supermarkt. Voor het weekend zorgen. En dan gewoon kijken wat u ziet. Wat ik zie. En als en ik wat nog er bij iets u past, leuks zie, dan ga ik dat dan doen. Denkt u, dat wil ik hebben. Dat koopt u dan gewoon. Wat fantastisch. Ja, dat ga ik doen, ja. Ja. Daar heb ik voor gespaard, dus... U heeft ervoor gespaard? Zeker, ja. Om naar de supermarkt te kunnen gaan? Nee, om zomaar eens ergens te kijken. Om wat te kopen. Ja. Laat alles eens los. Zal het beste. Ja, alles gewoon loslaten. Oh, wat ben je zwart. Helemaal zwart ben je. Waarom? Hey? Waarom ben je zo zwart? Heet zwart? Ja, het regent daar, hè. Ja, maar regen heeft toch niet... Het is de kleur van mijn werk. Zwart is de kleur van je werk. Ja. Fijn, wat is het voor werk? PDT, postbode. Ja? Kun je daar veel in kwijt? In dat werk? Nou, van mijn eigen bedoel je? Ja. Ja, ik vind het wel leuk in ieder geval. Genoeg kun je erin kwijt? Eigenlijk. Zou je nu iets kwijt willen? Wil je huilen? Nee. Niet huilen? Wil je lachen met mij? Wil je met mij lachen? Nee? Ja? Leuk, ja? Leuk, ja? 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 Heerlijk, lekker, hè? Nog iets gespannen. Lach maar door. Nee, ik ben gespannen omdat ik ook een beetje haast heb natuurlijk. Dan zal ik je niet langer op. Ja? Oké. Okay. Okay. Bedankt. De volgende keer zie ik je misschien langer. Ja. Hallo. Hallo. Verkopen jullie fijne dingen? Oh, heel fijn zelfs. Zien jullie er goed uit samen? Kijk eens wel. Fantastisch. Houden jullie van elkaar? Maar wel van jezelf. Je houdt wel, je moet van jezelf houden hoor. Dat moet, ja. Dat moet. Ja, dat is heel belangrijk. Moet jij zelf denken, Michele? Ik zou eerst aan mezelf denken. En dan pas aan hem. En dat geldt voor jou ook. Ik zou eerst aan jouzelf denken en dan pas aan haar. Zul je dat doen? Ja. Fijn. Stuk. Nee, je bent heerlijk ontspannen. Oké. Okay. Mooie muts. Mooie hoed. Hondje. Is de hond gespannen? Ook zo gespannen, die hond. Is die verdwaald? Weet ik niet. Bent u verdwaald? Ik? Nee hoor. Nee. Ik ben niet verdwaald. U bent thuis? Wat zeg je? U bent thuis? Ja hoor, helemaal. Fijn, blijf wat thuis. Wat dan? Wat is er dan? Oh god, heerlijk. Nee, is het voor de tv? Nee toch? Nee hoor. Nee, nee, het is voor het leven zelf. Wat zeg je? Voor het leven zelf. Daar. Koot. Nee, Sinatra Tahamata. Nee, koot. Ik weet het nu heel zeker. Ik heb hier maar één woord voor en dat is getverdemme. Goed zo. Goed zo. Bekijk het maar. Doe er maar mee wat je wilt. Je mag het ook weggooien. Maar doe dat niet met een tennisracket. En wat een toekomstbeeld. Binnen een paar jaar, Simplisten, dan worden we overal dag en nacht lastiggevallen door horden agressieve pseudo-religieuze fanaten. En nu al zijn er honderdduizenden in Nederland in de greep van kwakzalvers, gebedsgenezers en surrogaatheilanden. Honderdduizenden mensen waar geen zinnig woord meer mee te wisselen valt. Oh, heel goed. Je bent boos, Bien. Je bent boos. Heel prima. Maar als je boos bent, moet je de boosheid zijn. Want dan kan ik daar liefde tegenover zetten, weet je. Anders maak je me dat mij onmogelijk. En die liefde, die wil ik je geven. Die ga ik je nu ook geven. Gewoon. Nu. Kom hier. En laat alles los. En denk aan je ademhaling. Laat gaan. Ga door. Hou je poten thuis, Koot. Ga door. Ga door. Denk aan je ademhaling. Ga door. Koot! Val dood! Dat is al gebeurd, Bie. Maar alleen jij moet nog. Het gaat heel goed met Bie, want zijn ego ergert zich dood aan de bakwan.
Maar ik ben ontzettend kwaad op jullie thuis, weet je. Want jullie houden je er buiten, verdomme. Jullie bemoeien je nergens mee. Jullie laten Bie maar stikken. En je moet Bie helpen gewoon. Dus sta op met die belachelijke lichamen van je. En kom uit die luie stoelen van die maffe driezitsbank en schrijf een lange brief met alle negatieve eigenschappen van Bie. En stuur hem aan de Icon. Ter attentie van Prima Donna, tussen haakjes Wilhelmina Hoedeman. Borneolaan 27 Hilversum. En je moet één ding ontzettend goed onthouden, weet je. Er zijn drie manieren om afscheid te nemen van dit leven. In de kist, in de oven of in de bakwan. Ja, ik wou dat ik het kon. Maar dat soort dingen zal ik nooit kunnen, jammer genoeg. Acteren? Nog een beetje toneelspelen wel, maar ja, dit is, ja, maar dan leer je een rol. Maar ja, dit maar is dit dus is ook van... nog een keer ja. bedacht. Er zit een idee achter dat ze op een bepaalde manier vorm hebben gegeven. Dat is razend. Dat zijn genieën, maar goed, dat weten we. Niet altijd, maar vaak zijn ze dat. Mm-hmm. Er is nog een fragment wat mij betreft dat hierop betrekking heeft op dit probleem. Dat wil zeggen, zelfstandig denken met alle angsten en ellende die er eventueel aan te pas komen. Tegenover het vinden van zekerheid en het je uitleveren aan het een of ander. En dat is een ander fragment uit de film Life of Brian, waarin Jezus op een gegeven moment ligt te vrijen met een hoer, wat natuurlijk weinig voor de hand ligt. Het Nieuwe Testament zegt daar niet zoveel over. En vervolgens zijn volgelingen toespreekt op een manier die, ja, precies zegt wat ik bedoel. Althans, wat ik vanavond zou willen overbrengen in dit verband. Kijken. Behold his mother! Behold his mother! Hail to thee, mother!
to work it out for yourself. Yes, we've got to work it out for ourselves. Exactly. Therefore. No, that's the point. Don't let anyone tell you what to do. Otherwise, oh, I'll know. That's enough, that's enough. Virgin? I beg your pardon? Well, if it's not a personal question, are you a virgin? If it's not a personal question, how much more personal can you get? Now, piss off! Ja, dat is prachtig, hè? De wereld van woorden, het is een soort hypnose. Ze praten dingen eenvoudigweg na, zonder zich één moment te bekommeren over de betekenis van wat zeg ik eigenlijk. Hetzelfde gebeurde bij die Bhagwan. Ik denk dat hetzelfde ook gebeurt in kerken waar mensen op zondag hun angsten smoren in psalmgezang. Het interessante van religie is van waarom hebben zoveel mensen, ik misschien ook wel op een andere manier, ik weet het niet, een algemene theorie over de werkelijkheid nodig. Ik denk dat dat gebeurt omdat wij een bewustzijn hebben dat ons alle mogelijke vragen laat stellen over dingen die wij niet begrijpen en die we waarschijnlijk ook nooit zullen begrijpen. Maar dat niet begrijpen en de onzekerheid die daaruit voortvloeit en de angst die daardoor soms ontstaat van, gut, wat doe ik hier eigenlijk? Waarom zit ik hier? Dat is, wat mij betreft, dan praat ik alleen maar voor mezelf, een motor om van alles en nog wat maar te gaan ondernemen. Dus ik ben er als de dood voor om in de klauwen, als het ware, van een religie, dus als beledend lid, als het ware, te vallen. Omdat ik denk dat mijn geestelijke dood betekent. Ik heb dat ook bij kennissen en dergelijke wel meegemaakt die lid werden van dergelijke gemeenschappen. Wat er gebeurt bij dat soort sekten en bij fanatieke religies is dat ze antwoord geven op alle vragen die mensen angst aanjagen. Waarom gaat Marietje dood op de 16e en die rotte opa pas op zijn 90e? Ze geven antwoord op alle angstaanjagende vragen. Dus ze bieden zekerheid of schijnbare zekerheid. In ruil daarvoor eisen ze gehoorzaamheid. Je moet je houden aan de mores. Ja. En dus eventueel mee gaan doen zelfs aan je afzetten tegen anderen, aan het voeren van heilige oorlogen in naam waarvan we miljoenen anderen hebben afgemaakt. En dat geldt niet alleen voor religies, dat zie je ook terug in levensbeschouwingen en sectarische bewegingen. Ik ben een tijd lang nog docent geweest, min of meer, bij de Antroposofische Hogeschool in Driebergen. Ik heb me daar een tijd mee bezig gehouden. En daar gebeurde precies hetzelfde, dat wil zeggen, je moest de leer van Rudolf Steiner uit je hoofd leren, waar best aardige elementen in zitten. Die had hij voor een deel gejat van de theosofen en van Schelling en van Aristoteles. Maar dat maakt allemaal niet uit waar je het vandaan steelt. Het kan best aardig zijn. Maar ik ben er op een gegeven moment uitgestapt, omdat ik merkte dat ik absoluut niets mocht zeggen of denken wat strijdig was met de leer van Steiner. Alles was gezegd tot de dood van Steiner, 1925. Alles wat daarna in wetenschappen was ontdekt of werd ontdekt, moest daarin passen. En als het niet paste, was het niet waar. Ik herinner nog een enorme discussie over de vraag of hersencellen die beschadigd zijn regenereren of niet. Nou, het antwoord is ja. Nou, we weten sinds 1957, althans gedeeltelijk. Maar Steiner heeft gezegd dat het niet zo is. Dus is het ook niet zo. En dat was wat mij betreft ook een reden om daar uit te stappen. Ja, oké, maar goed, over groepen gesproken. U zegt zelf, nou, ik zie de zin niet van het leven in. Maar u stapt wel in allerlei commissies die aan regelgeving doet. U zit, hè? Noem ze eens. Nou, u bent in de commissie Vroon gaan zitten. Commissie Vroon? Ja, die is naar u genoemd, volgens mij. Was u voorzitter van de commissie die paramedische toestanden moest gaan onderzoeken. Of dat wel klopt of niet. Ja, oké, één commissie. Nee, ik ontken niks. Ik was commissievoorzitter van de Gezondheidsraad. En exact. Mijn taak was, of onze taak was, om bepaalde alternatieve geneeswijzen te onderzoeken. Op een kijken of daar wetenschappelijke waarde. Ja. Dus, en dat hebben we ook geprobeerd. U heeft een onderzoek gedaan naar sick buildings. Ja. Ja? In een groepje mensen. Kortom, u bent bezig steeds toch ook zelf met regelgeving. Nee.
Nee. Door uw toedoen zijn die wetenschappen niet erkend als wetenschap, maar even zo te zeggen. Nee. Dat zat veel en veel ingewikkelder in elkaar. Nou, maar het mijn werk bij de Gezondheidsraad was zinledig. Dat wil zeggen, ik heb tientallen malen vergaderd met allerlei mensen met als inzet. Laten we eens gaan onderzoeken of die alternatieve geneeswijzen werken. Er was zeg en schrijven één groep die zich blootstelde aan onderzoek, die zelf onderzoek wilde doen. Dus dat stelde dan helemaal niks voor. Maar je zat er wel in ja, natuurlijk, maar ik zat daar niet in om regels te bedenken. Ik zat daarin om kennis te vergaren. Van dit is interessant. Misschien is het wel zo dat er allerlei invalshoeken in de geneeskunde zijn die je kunt gebruiken. Okay. En die ten onrechte terzijde worden geschoven. Dat moet je uitzoeken. En dat mislukte. En die sick building, u heeft een onderzoek gedaan in hoeverre gebouwen ziekmakend zijn. Ja, dat kost in dit land ongeveer 2 miljard. En dan kun je je de vraag stellen waardoor, door welke factoren dat veroorzaakt wordt. En waar mogelijke remedies in gevonden zouden kunnen worden. Dat is onder andere een bepaalde zeg maar, raam- en ventilatieconstructie. Dat is waar maar het gaat meer om de discrepantie. Aan de ene kant zeggen van, omdat het leven voor mij geen zin heeft, kan ik zoveel doen en ben ik eigenlijk overal in geïnteresseerd. Maar aan de andere kant probeert u wel een aantal dingen te verbeteren. Bijvoorbeeld zo'n sick building. Ik begrijp het. Oh jee, dat was geen zin. De zin die ik in het bestaan meen aan te treffen is niets meer of minder dan activiteit. Van alles en nog wat doen. Maar waar dat doen goed voor is, of het ergens goed voor is, is iets wat ik niet weet en waarvan ik straks heb gezegd, ik hoop dat ik het ook nooit te weten kom. Nee. Want dan laat ik datgene wat ik doe te veel lijden door dat zogenaamde doel. Met als gevolg dat 9 van de 10 aardige dingen die mensen kunnen doen, wellicht niet gedaan worden. Ja, het ook doen dat voor het algemene nut, bijvoorbeeld. In het belang van anderen. Ja. Bedoel, die heeft ook in de wetenschap raad voor het regeringsbeleid gezeten. Ook. De WRR? Nee. Ik heb van een lid van de WRR te horen gekregen dat mijn stukjes in de Volkskrant soms meer invloed hadden op de regering zouden hebben dan bij driedelig grijze rapporten van de WRR. Daar ben ik heel erg van geschrokken. Ik heb geprobeerd dat na te gaan door op een gegeven moment een aantal waanzinnige maatregelen in de Volkskrant voor te stellen. En ik heb tot mijn grote schrik gezien dat Mai Weggese week in week uit overnam. Dus ik bent u opgehouden? Ben niet opgehouden, maar ik ben wel een beetje bang geworden voor een regering die haar beleid, de regering is vrouwelijk geloof ik, hè? Ja. Dan denk ik, dan is het toch aardig armoe in dit land. Ja, maar ik probeer u vast te pinnen dat u toch eigenlijk meedoet aan die hele regelgeving in het systeem van straffen en belonen. Ja. Nee, sick building heeft niks te maken met straffen en belonen. Sick building syndroom, als je daar een remedie voor hebt, dan betekent dat dat als je die remedie tot regel verheft, regel in het bouwen, doe dit wel, doe dat niet, dat mensen op een aangename manier werken, productiever zijn en zich prettiger voelen. Nou, prettig gevoelen hoort bij de uiterst wazige visie die ik op het leven heb. En als ik dat indirect zou kunnen bereiken, zou ik het niet laten, nee. Wat trekt u zo aan in mevrouw Joesenaar? Ik vind Marguerite Joesenaar een mooie vrouw. En dat is heel gek, want ze ziet er oerlelijk uit, maar ik vind haar heel mooi. Zij is autodidact. Dat pleit voor haar. Ze heeft van alles en nog wat van haar leven gemaakt. Het was een vreselijk nieuwsgierige vrouw. Ze heeft allerlei talen eigen gemaakt. Ze is in allerlei culturen geweest. Mm-hmm. Ze heeft zich in heel veel dingen, min of meer volgens het toeval, want ze deed maar wat, heeft ze zich verdiept en daar soms prachtige boeken over geschreven, van sommige vertaald zijn, zoals De Tijd, De Grote Beeldhouwer, een bundel, en Het Hermetisch Zwart. Het is iemand die geleefd heeft, die eenvoudigweg al haar mogelijkheden heeft uitgeput. Van alles en nog wat heeft gedaan. Dat Marguerite Joesenaar iets had tegen psychologie en psychoanalyse kan mij niks schelen. Wat ik in haar bewonder is het feit dat ze zegt, ik heb met niks en niemand iets te maken. Ik ga van mijn leven van alles en nog wat maken. En ik ga naar de negers en ik ga bij wijze van spreken opgravingen doen in het oude Rome om daar het zoveelste commentaar op Hadrianus de zoveelste te schrijven. Het feit dat iemand exuberant leeft, gewoon veel doet, zonder te zeggen of te denken, datgene wat ik doe heeft zin, eeuwigheidswaarde, dat tilt mij en de anderen over de rand van het graf heen. Dat vind ik een visie die ik zeer bewonder. En dat is de reden geweest dat ik gevraagd heb om Marguerite Joesenaar met dien verstande dat ze in dit fragment Engels praat. En dat is heel vreselijk. Ja, het is een Engels van de Franse. Er is een groot Frans interview, maar daar kregen we alleen maar toestemming als we het 50 minuten durende interview in zich heel uitzoomen. Ik heb het begrepen. Dit is een fragment, dat gaat ook over haar boeken. Hè? Ik geloof, u heeft zelf uitgezocht dit fragment. Dit van... Het gaat over L'Homme Obscur, wat vertaald is als Hermetisch Zwart.
Hadrian ruled the world. Zeno, the dispossessed intellectual, could only hope to know it. The third hero in this long historical trilogy is modern man, a non-entity. The Flemish artisan Nathaniel, in Marguerite Yourcenar's latest novel, is simply called an homme obscur. Bereft of the powers enjoyed by Hadrian and Zeno, he's merely the world's victim, an uncomplaining everyman whose fate is to end, like his creator, on an obscure island somewhere off America. What relation is there between Zeno and Nathaniel, the hero of L'Homme Obscur? Well, the connection between Zeno and Nathaniel, and even if you like Hadrian and Nathaniel, is that they are very intelligent. Only Nathaniel is a workman. He has hardly any culture. I have played a few tricks. He shouldn't have no culture at all, but then how would he express himself? He's touched by music, he's interested in painting, but he has kept in mind perpetually the misery of the world. Now, the misery of the world doesn't touch very much Hadrian. The disorder of the world touches him. Zeno, on the contrary, is quite sensitive to it. He saved the rabbit that were to be eaten on Sunday by freeing them in the wood. He decided to work for the poor people of Bruges when he is more or less immobilized there. But Nathaniel is haunted by the tragedy of the world. The three books together constitute a kind of trilogy, don't they? They really constitute a kind of trilogy on the attitude of men trying to see the world and to decipher the world. In what sense is Nathaniel the conclusion of the trilogy? Is he the one with whom you sympathize most? This is the reducing and the simplest expression. Men without a culture, men without any prop, just trying to decide by himself what's good and what's bad. His relation to literature, Nathaniel's relation to literature, is very interesting, isn't it? Mm. Burning the Bible page by Well, he doesn't... Yes, sure, because it's very more important for him to have a fire in his school island than to have a Bible he doesn't read. He doesn't put any even hostility in it. It's just something to burn. It's very difficult to fit your work into literary history. Do you think of yourself as a modern writer in any sense? I don't think myself hardly as a writer, and not at all as a modern, neither do I find myself ancient. I don't just think about those things. Do you think that the idea of modern literature means anything? Nothing. Absolutely nothing. Because, of course, nothing is more ridiculous except maybe the word new, like le nouveau roman, the new roman. It always makes me think of those boxes, I was ready to say the American word can, for coffee, for example, in which the industrialist has put on it in large red letter, new. Yes, but new when? New 6 months ago, new a year ago, we are not all sure the coffee inside is new. Do you think there is any such thing then as literary modernism? You suggest that Thomas Mann, yes, who's writing in the 20th century, could equally well be a medieval writer. Well, he probably have taken a slightly other approach because the dialectic changed in every period and he couldn't quite escape that, couldn't quite escape a certain style. But of course, the facts of life do ignore the century, the new or the old. They can appear to us in different shape, in different circumstances, but they are there. Marguerite, inmiddels dood. We gaan naar er is een documentaire gemaakt door Karel van der Graaf voor de AVRO, Idiot Savant. Dat is een ziektebeeld, hè, geloof ik. Of hoe moet je dat omschrijven? Nou, ziektebeeld, dat is soms gekoppeld aan autisme en dat beschouwen we als een ziektebeeld. Oh, ja. Maar je zou het, ik denk dat je het op een andere manier moet zien. We hebben het straks even gehad over de vraag in hoeverre mensen met machines of computers vergelijkbaar zijn. Ik denk dat dat principieel niet zo is. Vanwege het chaotisch functioneren in het brein of van grote delen van het brein. En dat is maar goed ook. Maar in ander verband kun je wel een hele mooie parallel trekken. Hoewel een parallel of een metafoor dus heel verleidelijk is. En dat is deze. Als je een heel groot computerprogramma schrijft, dan kun je dat op twee manieren doen, zoals dat heet. Connectionistisch of modulair.
Connectionistisch betekent dat alle elementen van het programma heel mooi in elkaar samenhangen. Dus je hebt een prachtig algemeen beeld. Het probleem van zo'n connectionistisch programma is dat de schoonheid van het programma ten koste gaat van de kwetsbaarheid. Een kleine beschadiging heeft tot gevolg dat het hele programma niet meer werkt. Met andere woorden, als een levend wezen connectionistisch geprogrammeerd zou zijn, dan zou de kleinste beschadiging ertoe leiden dat het organisme of de soort sterft. Dat gebeurt niet, dus de natuur gaat, moeder natuur gaat anders te werk. En om de parallel voor te zetten met zogenaamd modulair programmeren. Dat wil zeggen, je schrijft een deelprogramma voor een bepaalde functie, ja, een ander deelprogramma voor weer een ander enzovoort. Zo heb je losse deelprogramma's, modulen. En ja, ik ben geneigd te denken, of in tranen van de krokodil staat dat dan, dat er als het ware drie hoofdmodulen zijn, respectievelijk verantwoordelijk voor instincten en dergelijke, emoties en gevoelens, en het verstandelijk functioneren en de zogenaamde persoonlijkheid. Die drie opereren in relatieve autonomie. Maar binnen dat geheel en vooral binnen het verstandelijk functioneren heb je als het ware nog een heleboel losse modulen. Dat wil zeggen een moduul voor het rekenen, een moduul voor taal, een moduul voor dit, een moduul voor dat. Dat kennen we allemaal. De een is goed in meer goed in het een dan in het ander. Maar de meest extreme vorm daarvan is dat bij wijze van spreken alle modulen op dat niveau stuk zijn, of bijna allemaal, behalve één wat zich op de een of andere manier heel goed heeft ontwikkeld, of dat waarschijnlijk door de desbetreffende persoon enorm is ingeoefend. En in dat geval heb je een zogenaamde idiosavant. Dat wil zeggen iemand die op een heel laag intellectueel niveau functioneert. Die kan bijna niks, behalve één ding. En daarin presteert hij of zij dingen die je niet voor mogelijk houdt. En daar heeft Karel van der Graaf een... Dus over die modulaire organisatie heeft Karel van der Graaf een film gemaakt, Verenigde Staten. En daar wou ik graag een stukje van laten zien. Ja, dit is een archiefmateriaal daaruit. Dit is Leslie Lemke. Gehandicapt door de gevolgen van een herseninfarct, spastisch, blind en met een IQ van ergens in de 50. Zijn pleegmoeder hield zijn handen vast en speelde met hem piano vanaf zijn 7e. Mooi klinken deed het nooit. Toen Leslie 14 was, hoorde hij op televisie muziek van Tchaikovsky. Hij luisterde, aandachtig, één keer. Die nacht werden zijn pleegouders wakker van de piano. Leslie speelde Tchaikovsky, zonder fouten. En tot op de dag van vandaag doet hij dat. Hij speelt elk stuk dat hij één keer heeft gehoord na. Meteen, maar ook nog na een week of na een maand of na een jaar. En altijd precies zo als hij het de eerste keer hoorde, inclusief de fouten. Leslie demonstreert zijn talent tegenwoordig tijdens concerten over de hele wereld. Als Leslie eenmaal een titel heeft opgekregen, moet hij dat stuk ook spelen. Als je hem 20 titels geeft, speelt hij ze alle 20. Of hij wordt onrustig als je hem stopt. Stoppen wil hij pas als alle opdrachten zijn verwerkt. Dat leidt in rechtstreekse televisieprogramma's soms tot komische situaties. Dat is pretty incredible. Can you explain to us, those of us who are not familiar with Leslie's story, just how Leslie came to be with me? Can you? Was born in the Milwaukee Hospital. And he was, we don't like to say he was abandoned there, but he was left there by his natural mother. And can you, Leslie, can you stop him just a minute? Leslie, can you stop? It's very difficult to stop him when he's playing a piece. Yeah, it's a little difficult to stop. Leslie gets started and he gets a little musical entertainment. He doesn't even hear you when you tell him to stop. He wants to finish that piece the way he's done it. Thank you.
I'll be right back to continue this conversation. Ook als proefpersoon gebruikt, maar nu in een televisieprogramma eigenlijk. Dat is gebeurd, ja. Het grappige hiervan is, je ziet hier ook nog iets anders gebeuren. Het chaotisch functioneren of het creatief functioneren is er geheel uit. Er wordt een programma opgestart en dat loopt af. En de gevoeligheid voor datgene wat er in de omgeving gebeurt, is totaal weg. Ja. Er is geen terugkoppelingslus meer, als het ware. In dezelfde documentaire zit nog een prachtige scène van een kalenderrekenaar die de meest waanzinnige dingen doet, maar die op een gegeven moment niet kan uitrekenen hoeveel, wat was het, 13 plus 14 is of iets in die geest. 4 plus zou 5 ook nog of een, zo zelfs, ja. Nog een tweede en extreem voorbeeld kunnen zijn van de manier waarop wij zijn gebouwd. U wou afsluiten met een BBC-documentaire, The Mind Machine, over een dirigent. Heeft ook met de hersenen te maken. Ja. Met het geheugen. Ja. Koordirigent, ziek geworden en is zijn geheugen verloren. Ja, dat verwijst onder andere naar de vraag van wat onderscheidt de mens van het dier. En dat weet ik ook niet zo precies. We weten ook bijvoorbeeld niet of dieren een bewustzijn hebben of niet. Dieren praten niet, mensen praten wel. We nemen het van elkaar aan en van dieren niet, maar zeker zijn we daar allemaal niet van. Een onderscheid dat er waarschijnlijk is, is de factor tijd. Het heeft er alle schijn van dat het dier, als het ware, leeft van het nu in het nu in het nu. En de mens leeft in de tijd. En die tijd heeft een bepaalde uitgestrektheid. Aristoteles heeft er in de tijd iets heel aardigs over gezegd. Zegt, de tijd is een meriston. Een meriston is iets wat uit delen bestaat. En die delen, dat zijn er drie. Het nu, het voor en het na. Het verleden en de toekomst. En dan zegt onze oude Griek, als ik me goed herinner, ergens van, het menselijk leven zit eigenlijk heel vreemd in elkaar, want wij leven in datgene bij voorkeur wat niet is. Ofwel, we zijn aan het tobben over het verleden. Of we maken ons hevig zorgen, dan wel. We maken plannen voor de toekomst, maar het nu glijdt ongemerkt langs ons voorbij. Met uitzondering van demente bejaarden bijvoorbeeld. Ja. Diep demente bejaarden die wel van het nu en het nu en het nu leven. En dat geldt ook voor deze man als gevolg van een beschadiging links en rechts van zijn temporaal kwabben. En dan krijg je, dan zie je heel verschrikkelijke dingen gebeuren. Nou, laten we maar kijken. The Mind Machine is trouwens een prachtige serie over psychologie die dus niet in Nederland wordt uitgezonden. We hebben hier alleen maar medische programma's. Verschrikkelijk. Clive was a musician of enormous integrity. He was the world's expert on Lassus, one of the three or four great composers of the Renaissance. And he also worked a great deal in contemporary music and was chorus master of the London Sinfonietta, which was Europe's foremost group. Music flows out of him, whether he's singing or playing or conducting. Vrouw dus niet. Hij begroet haar elke keer weer alsof zij nieuw is. I've been here before this morning. I haven't seen you before. No, you haven't. No. I've not seen anything at all before. I've been completely blind the whole time. No taste, so this is the first taste. That's the first coffee you've had? Yes. Cheers. Cheers. It all started with a headache. I came home one day, had a very severe headache, and then flu symptoms, and on the seventh day, it was diagnosed as herpes simplex encephalitis, so, which means an inflammation of the brain by the mundane agency of the cold sore virus, which
fortunately happens very, very rarely. And it damaged the parts of his brain which are concerned with memory. So the main characteristic of his condition is loss of memory. Clive suffered from viral encephalitis, which has led to the damage of the left and the right temporal lobes, plus a good portion of the left frontal lobe. Now, the temporal lobes contain a structure called the hippocampus, which we know is implicated in memory function. And in Clive, it has almost certainly been completely destroyed in both sides of his brain. It's this that is primarily responsible for his severe memory impairment. In addition, the damage to his frontal lobes also causes a number of additional memory problems, which are manifest mostly in terms of him repeating himself a lot and generally showing highly emotional behavior. Clive's world now consists of a moment with no past to anchor it and no future to look ahead to. It is a blinkered moment. He sees what is right in front of him, but as soon as that information hits the brain, it fades. Nothing makes an impression, nothing registers. Everything goes in perfectly well because he has all his faculties, his intellect is virtually intact, and he perceives his world as you or I do. But as soon as he's perceived it and looked away, it's gone for him. So it's a moment-to-moment consciousness, as it were, of a time vacuum. And everything before that moment is completely void. And he feels as if he's awakening afresh the whole time. And that's why he looks at his watch all the time, to record it, to record the fact, I've woken up, this is an important event, therefore I will write it down in my diary. So he writes, 11:54 a.m., I am now completely awake for the first time. And he underlines first time. Patience begins, because he's always playing patience. And the whole diary, every page, is a succession of entries saying almost the same thing, a first awakeness. And when he goes back and looks at his own entries, he doesn't acknowledge that they are genuine. He says he knows it's his handwriting, but as far as he's concerned, he was unconscious when he wrote them. So he quite often he'll score out what he's written before. And so his life is an ever-repeating moment of first awakening. The strongest thing in his life, I believe, and his diaries bear that out, is his love for me. And that's absolutely raw. And each time I walk into that room, it is as if it's the first time he's seen me for years. Good heavens, love! Well, darling. Hello. You surprised to see me? The first time I've seen anybody at all. The first person I've seen. You have not seen me before this morning? No, I haven't. I have been here. So how are you feeling this morning? I'm conscious for the first time. It's the first time I've seen anybody at all. Not been conscious before? No. I've been here before this morning. I haven't seen you before. But do you know who I am? Or do you kiss all women like that? I, of course, love you. You know I love you. I don't kiss anybody else. Yes, I do know. I do know. You've written it all over your diary. Look. Right. I bet you that if I look to see what you've written, you haven't mentioned me on that page. No. You've mentioned me on this page. My first thought, I adore Deborah for eternity. That's right. People's entries in the diary are rubbish. What does that mean? I've no idea. Did you write that? I've no conscious knowledge of it at all, no. You're showing me now for the first time. But is it your handwriting? Yes, it is. But I know nothing about it at all. So how do you think it got there? I don't. I presume the doctor don't know. But you must... No, I haven't. You listen to me, please, for heaven's sake. Sorry. When I say no, I mean exactly that. I haven't seen the book at all till now. No, all I'm saying... No, that means I haven't seen it, I have no knowledge of it at all. That's all. There's no knowledge of that book at all. It's entirely new to me. But I'm just use your intelligence, then let's have a comment with your intelligence. But you put... Who would put that apart? I don't know, but no. Oh, for heaven's sake, use your intelligence, for heaven's sake. I haven't read the bloody thing. Well, use your intelligence. Clive gets extraordinarily angry. And who wouldn't? Because here, you're not dealing with somebody who is demented, who is oblivious, who is gaga.
You are dealing with a perfectly lucid, highly intelligent man who has been robbed of knowledge of his own life. And he feels deeply humiliated to be put in that position. Very, very frustrated that he can't grasp what's wrong with him, because even as you're telling him, he's forgetting the previous sentence. Clive has lost the highest form of memory, the form of memory that enables you to relate yourself to the past and project yourself into the future. So, in a sense, he feels like a man adrift. Well, as far as I'm concerned, I haven't heard a note of music, seen any music, had any contact with music at all. Do you think if you sat down at the organ... I dread to think. That's a private thing for me. I don't know what will happen to me. I know, because I've heard you. You play beautifully, still. I haven't heard a note of music. One, two, three, four. Ave, ave, ave. You never forget how to ride a bicycle. Well, to Clive, singing, playing, sight reading, score reading music is as automatic as riding a bicycle or eating a meal or getting dressed. It's an ingrained skill. It's something you never forget. Clive finishes a piece, the reason he almost always goes into that sort of belching, choking, fitting convulsion is because the moment the music stops, he's let down out of what was a sort of safety net for him. Suddenly he's lost again. Did Lassus sing himself? I can't remember now, I've forgotten. What's it really like, Deborah, being married to someone who has amnesia so dense as Clive's? It's like being a wife and a widow simultaneously. I lost Clive, or most of Clive, 3 years ago. Because without consciousness, he's in many senses dead. It's like living with a sort of walking corpse, the living dead. And it's enormously difficult to have any kind of relationship with him other than an absolute bond and a very strong bond that we always had, and which would probably have continued even if he had died 3 years ago for me. And there are times when there have been times when it's so hard to bear that I think if I really love Clive, I should put him out of his misery, and myself, but nu een heel verhaal gaan ophangen. Mm. Want hij heeft dus geen totaalgeheugenverlies. Hij heeft nog wel het zogenaamd semantisch geheugen. Hij heeft geheugen voor woordbetekenissen. Hij kan praten, hij kan schrijven. Hij kan bewegen. Hij heeft alleen niet meer het vermogen om dingen die nieuw zijn op te slaan in wat in de psychologie genoemd wordt het episodisch geheugen. Het geheugen voor gebeurtenissen dat in de tijd is geordend. Hij is de tijd kwijt. Hij leeft van het nu in het nu in het nu. Dat praten we daar mooi wetenschappelijk over meteen. Welke andere toon moet je aanslaan? Wat valt hierover te zeggen? Niemand weet hoe die man zich voelt. Misschien beleeft hij wel in zekere zin het ultieme geluk, voor zover hij nog iets beleeft. En die vrouw... Omdat hij
niet meer leeft in de tijd die niet meer is. Hij loopt niet te tobben over het verleden. Hij maakt zich geen zorgen over de toekomst. Hij beleeft de tijd in splinters van het nu, in het nu, in het nu. Dus ik denk dat de ramp, of ik vermoed, ik weet het ook niet, dat de ramp voor hem helemaal niet zo groot is. Want hij herinnert zich niet hoe het geweest is. Dus hij heeft ook geen last van die herinnering. Voor zijn vrouw is het daarentegen een ramp. Dat is een catastrofe. Ja. U heeft bij in het boek Tranen van Krokodil begint u eigenlijk met een stuk van Aristoteles. Wat is de mens? Een monument van zwakheid, een prooi van het moment, een speling van het lot en verder slijm en gal. Ja, dat heb ik ooit. Ja. Ik weet niet meer waarom, maar dat heb ik er ooit als motto in. Zo bent u begonnen, ja. Nou, het is een motto, ja. Ja, een motto, ja. En dat zie je eigenlijk bij zo'n man die niet meer het verleden en de toekomst heeft om op te reageren. In de beschadigde mens zie je het beeld van de mens als geheel terug. Ja. Wat ik vanavond geprobeerd heb een beetje over te dragen. Althans, mijn beeld, mijn vooroordeel. Ja. Noem het maar zo. En laat wat mij betreft niemand het maar geloven. Dat kan me niet schelen. Mevrouw, hartelijk dank voor deze avond. En dit was ook onze laatste zomergast. VPRO's zomergasten 1991 zit erop. Tot ziens.